In ieder geval met Sinterklaas op een paard en de data krijgen we nog wel even van u. 24 november, akkeren in ieder geval, maar daar komen we straks nog wel over te spreken. Ik ging even om in de tijd van de hittegolf. Het weer prachtig mooi waar van het Simmer. En toen wie ik mij het omroep busken, om het samen zo te drukken, op een paard. Toen kwam ik op een camping uit. En dan trof ik de beide ouders van de dame die naast me zit, Jelly Diekman. Hoi. Hoi. En toen kwam, volgens mij die mem, is ik had een hartstikke leuke cd. Dan maak je me zeggen wat met doen bij de omroep. Ja. En nog een paar maanden later dan zit je in de studio. Welkom. Hoi. Ja, hoi. Waar is mijn naam? Ik heb Johan Mai, Johan Keus en Jannie Brandsma. Ja. En Johan is mijn muziekleraar. Ja. En Jannie is zanglerares. Du hast een prachtige cd. Met hun twaan maken of wie er nog meer mensen bij? Met hun twaan, okay. Ja. En hoe is ze al lang of niet? Ja, ik kom al heel lang bij hun al. Dus, okay. Ja. En hoe is dit plan gekomen om een mooie cd te maken? Nou ja... Is dat zelf als droom of kwam een oor mee? Ja, ik hoor wat. Ik zelf wel een droom en... ja, gewoon... Ja, we binnen samen begonnen en... En dan zit hij in de studio en dan komt er zomaar een cd uit. Ja. Ja, par hè? Ja, dat is heel pad, ja. Zullen we straks verder praten? Ja, is goed. Hartstikke mooi. Want we hadden hier natuurlijk uitnodigen, en dit is net van niks een live muziekprogramma, om op te treden. Together, met die beide compaans, zo druk ik maar uit. Maar welk nummer dorst als eerste? Staat dichtbij. Oké. Is er klaar voor? Ja. Hartstikke mooi. Live in orde in, Jelly Diekman! Ja, du bist dichtbij. Kom maar hier en blijf bij mij. Want du bist de liefste van mij. Kom maar hier en blijf bij mij. Bel je mij maar, want ik ben die vriend. Oh, mijn liefde is voor mij. Kom maar bij mij. Sjoch, hier is mijn hand, pak nou de kost. Wel sto ik best. Du wist ik ding kon daar. Ja, du bist dichtbij. Kom maar hier en blijf bij mij. Want du bist de liefste van mij. Kom maar hier en blijf bij mij. Kom geen oma mij en wees net bang. Want bij mij viel sto die vrij. Kom maar bij mij. De vrood leidt hier bevaar is, kom wij gaan. Pak die koffer nou en blijf net zin. Want du wist, ik ben het als altijd verdijn. Ben sto ik best. Du wist ik blijf bij daar. Ja, du bist dichtbij. Kom maar hier en blijf bij mij. Want du bist de liefste van mij. Kom maar hier en blijf bij mij. Viel sto niet meer, steek naast daar. Ik ben er altijd vandaan. Wees maar niet bang, jou mijn die hand leven. En bist du
Ginne maar ontstaan. Samatje een cd, Samar. En steen in de studio. In Ljouwt maar al die camera's om die heen en microfoons. Om je eigen cd te promoten. Stoer, hè? Ja, dat is heel stoer. Nou, vond je het zelf wat gaan? Ik vond het hartstikke mooi. Ja, ik vond het heel goed, Geen. Ja. Straks meer? Ja. Praten we er nog even door. Zat dichtbij, de cd dus. En zij doet hem hier live. Jelly Diekman. Ik ga even een stapmaatje naar Lucette van den Berg. Explore de Noord. Lucette komt er even bij, Worst. Straks door het hele verhaal nog even. Maar er zitten een aantal gasten nog klaar uit Bulgarije. Ja. Een speciale vaststelling. Een speciaal project eigenlijk. Ja, best wel. Heel speciaal. Vertel, want Ines Timmer, Dodos de Romei. Ja, het gaat over vrouwen. Maar vrouwen uit verschillende culturen. 4 verschillende culturen. De Bulgaarse cultuur, de Roma-cultuur, de Jiddische cultuur en de Friese cultuur. En het gaat eigenlijk over vrouwen die zoeken altijd verbinding. En we hebben eigenlijk wel dingen waar we heel erg voor gaan. Voor onze kinderen, voor samen zijn, voor de liefde. Ja. En wat we hebben gedaan is uit onze eigen cultuur liedjes gepakt. En die hebben we gecombineerd met elkaar in thema's. En zonder dat we het echt vertalen, wordt het publiek overspoeld met muziek. Dus het is echt heel leuk. Ja. Onder de titel As She Sings. Ja. Doe je hem überhaupt geen nummers mijlkoor of hoe zit dat eigenlijk? Ja, ik zing Fries. Ja. Ik heb het gered. Stoer? Ja, best wel. Nou ja, goed. Friesen mogen het hopelijk vergeven dat het een beetje Scandinavisch klinkt. Maar ik zing samen met Ines Het Wiete Wief. Ja. En Ines zingt met mij Jiddisch. Ja. En we zingen ook met de Bulgaren mee. Een Roma-lied en 2 Bulgaarse liederen. Ja. Dat wordt wel ahahaha. Dat is het mooiste Bulgaars wat we kennen. Maar het is heel leuk. Kist hun intussen bij namen of net? Ja, tuurlijk. Moet je even voorstellen. Ja, nou op de accordeon daar zit Slavso. Hallo Slavso. Hallo Slavso. Ginka. En zij is de zangeres die de Roma-cultuur vertegenwoordigt. En in Bulgarije moet je zeggen gypsy, want het is niet zo kosher om daar Roma te zeggen. Dus daar zegt het gypsy. Maria, hallo. Maria, die vertegenwoordigt de Bulgaarse cultuur. En Jasko, die is ook weer een Roma-muzikant. Dus we hebben ook de Nederlandse zangeressen hebben ook hun eigen muzikant meegenomen. Dus ook, dat was meteen maandag zijn we begonnen met repeteren, was feest. Die mannen die keken naar elkaar, die dachten, en ze speelden weg en dat was hartstikke leuk. Ja. We praten straks nog even verder over waar, hoe, wat, Explore de Noord, cultuur niet bij elkaar, culturele haatstad, maar we willen toch heel graag live jaren. Welcome to the show. The studio is yours. Live in Noorderwien. За теб, Марике, аз и ще пея за твоите черни хубави очи. За теб, Марике, аз и ще пея за твоята снага тънка топола. Ти си за мене нежност и хубост, моя прекрасна и първа любов. Ти си за мене нежност и хубост, моя прекрасна и първа любов. Откак те видях, моме Марике, дюкяните си аз и оставих, дюкяните си аз и оставих, с злато и с сърма коприна. Ти си за мене нежност и хубост, моя прекрасна и първа любов. Ти си за мене нежност и хубост, моя прекрасна и първа любов. Кажи, моме Марике, защо си толкова стъжна кахърна? Дали те мама на мен не дава, та ме в очи ти не поглеждаш? Ти си за мене нежност и хубост, моя прекрасна и първа любов. Ти си за мене нежност и хубост, моя прекрасна
любов. Станкеле голям дяволе, стори ми място да седна, стори ми място да седна до твоето дясно коляно. Станкеле голям дяволе, стори ми място да седна, стори ми място да седна до твоето дясно коляно. Байнеле, бате, Иване, мястото ти е сторено, мястото ти е сторено, ала ти време минало. Байнеле, бате, Иване, мястото ти е сторено, мястото ти е сторено, ала ти време минало. Мястото ти е сторено, ала ти време минало, като на пиво кирия, на бърза коня кушия. Мястото ти е сторено, ала ти време минало, като на пиво кирия, на бърза коня кушия. Sai Roma, daje, oro kelena daje, oro kelena daje, Roma no corro. Sai Roma, daje, oro kelena daje, oro kelena daje, Roma no corro.
Straks nog een nummer. Jawel. Praat ik met Lucie Herten van den Berg. En deze gast is wel nog een prachtig nummer van Explore Noord, culturele haardstad. Alles komt bij elkaar in dit prachtige project. Maar eerst, Night Nice. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens, voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Hallo, ik ben Stan van Plintenfabriek.nl, de online specialist in onder andere plinten, deurlijsten en vensterbanken. Benieuwd wat ik voor jouw project kan maken? Kijk dan op Plintenfabriek.nl. Plintenfabriek, maakt je project af. Kruidvat Supersize Black Friday. Dit hele weekend amazing deals, ook online. Alleen vandaag Lego City en Lego Friends 2+1 gratis. Plus gratis verzending. En op is op. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Oh ja, en alleen bij Plintenfabriek.nl kun je alles gelakt op kleur bestellen. Allsafe, mini-opslag geeft ruimte. Wij zijn jouw schuurtje, zolder, garage of magazijn. Perfect voor alle spullen die je even niet nodig hebt. Of je nou gaat verbouwen of verhuizen. Slim wonen doe je met Allsafe mini-opslag. De beste kwaliteit, gegarandeerd voor de laagste prijs. Kijk op allsafe.nl. We herinneren hem als een jongen met een gouden hart. Als je dat dan hoort, is dat toch een stukje troost. Jullie voelen je omarmd. Ja. Wacht niet om te vieren, wacht niet om te vechten. Voor alles wat je waard is, voor je het weet is het voorbij. Want alles, ja alles, is nu. Laten we wat meer naar elkaar omkijken. KRO NCRV. Heeft u reumatoïde artritis? En heeft u, ondanks uw behandeling, nog steeds klachten? U krijgt meer grip op deze ziekte door samen met uw arts beslissingen te nemen. Wilt u weten wat de behandelopties zijn? Of hoe u aan het werk kunt blijven? Vraag de brochure aan via gripopreuma.nl. Dit is een bericht van Pfizer. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Meer grip op reumatoïde artritis? Vraag de brochure aan via gripopreuma.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azes terug bij Noorderwien live onder oor mij optredens van Jelly Diekman. We gaan echt vooruitblikken op het Explore Noord Festival. Maar eerst het nice uit de provincie van Dieter Seijers. De skiën van de Grutte Braan bij een camperbedrijf op de Gediek rint na alle gedachten wat zien het miljoenen aan. Oren de nacht gongen zo'n 6 campers bij het bedrijf onderwerf in vlammen op. Een gruttal oren rekken door de hitte en het wetter zwiers conjeren. Het gaat om occasions. De campers wie een eigendom van het bedrijf Tekema Campers en stien te keer. Verslagjouwer Jantine Weidenaar wie van de man op de Gediek en had hij maar de brandwacht praat hoe er al meer te zeggen is over de oorzaak van de branden. Nee, de brandwacht kan op dit moment er nog niks over zeggen. Vooral ook omdat toen ze aankwamen, waren er al meerdere die in de brand staan. Dus ik kan net zeggen wat het waaikam. Welke van de treien dan de eerste wie, of wat ze alle treien tegelijk kunnen, dat is net te zeggen. Dus dat zit alle nog in jippen wat er gebeurt wezen keer. Maar je kunt bijvoorbeeld denken aan kwartsluiting. De provincie en het Rijk besjuggen dat er een spooraquaduct bij het Van Haringsma-kanaal in Ljouwert komen kan. Zo'n aquaduct zou goed €80 miljoen kosten. Dus krijgt wat meer als een nieuwe spoor bregen. Maar het onderhoud van een aquaduct is goedkoper als van een bregen. En er moet op termijn in elk geval wat gebeuren wat die treinverbinding betreft. Zo deputaire Poepjes. Die brug is op zich nog net aan het eind van de levensduur. Al komt dat zelfs wel. Maar dan merk je dat vooral het belang van het spoor, dus dat het spoor goed terugrijden kan, maar ik het belang van de skipveert, dat die dus net altijd van een dichte brug hoeven te wachten, dat een beetje begint te botsen maar een oor. En daarom is het nou goed om te onderzoeken of een aquaduct, een spooraquaduct, daar een oplossing is.
De gemeente Smellingelaan wil mogelijk geerwerkje met Greens dat het gaat om de opvang van uitprocedeerde asielziekers. Greens is een van de gemeenten dat een proef komt met zulke opvang voor een pad betalen terug het Riek. Andere gemeenten moeten dan de opvang aanbouwen. In Smellingelaan betelt de gemeente mee om de opvang van uitprocedeerde asielziekers, maar dat houdt op. De gemeente wil nou contact ziekje met Greens om te zien dat er geerwerken wordt keer, maar hoe dat dan mat, dat is nog net duidelijk. Ian Dai, de baas wezen van het grootste museum van Nederland. Het hield Joet van directeur Ter Avest van het Hannemahoes in Haas. Hij wisselt Joet van baan met zijn collega Dibbits van het Rijksmuseum in Amsterdam. Maar hoe verschillend tot die musea eigenlijk binnen? Dibbits die shut vooral de overeenkomsten. In Amsterdam zijn er 700 medewerkers. Nou, hier heb je zo'n 4 medewerkers, maar 60 vrijwilligers. Maar er is één ding wat precies hetzelfde is. Het gaat over de kunst en de geschiedenis van Nederland. Je merkt gewoon dat de mensen die daar werken, die houden van wat ze doen. Ja, en dan is het helemaal niet zo moeilijk om directeur te zijn. Dan het waar nog. De loft is beroen, maar de zinnen kinderen ook bijkomen. Dus dit kwalijk wind is een gratis fjouwer. Vannacht is het om het vriespunt hinnen. Morgen ek een beroene loft, maar kans op wat ruim en dan wordt het 4 graden. Sportende kinderen, daar horen echt geen rokende mensen bij. Je wilt natuurlijk niet dat we meeroken of het later zelf gaan doen. Er iets aan doen is simpel. Ga naar rookvrij.nl, selecteer sportclub en teken voor rookvrij. Rookvrij kinderspel, yeah! Met 1 klik op rookvrij.nl. Waarom een nieuwe cv-ketel als we toch van het gas af moeten? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Dit weekend bij Expert. Spectaculaire Black Friday deals. Nu de Sonos Beam voor slechts €399. De compacte soundbar met groots geluid. Kom voor deze en alle andere Black Friday deals naar de winkel of kijk op expert.nl. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Deze winter bij IKEA. Dark deals. Voordeel op heel veel producten. Ja, zo deal je met het donker. Kom van 22 tot en met 26 november naar de winkel. Of koop het op ikea.nl. Kriebelhoest of kortdurende heesheid? Ga naar Trekpleister. Met Islam Medic Keelpastillers verlicht je snel deze verkoudheidsklachten. Nu met €2 korting. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Dagje wellness met 50% korting. En je kunt ook nog kiezen welk arrangement je wilt. Even lekker een dagje ontspannen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Optrekken en afremmen met 1 pedaal, semi-autonoom rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Ook voor een voordelig dagje wellness of beauty arrangement ga je naar socialdeal.nl. Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En wij gaan terug bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Als is nog mijn optreden van Jelly Diekman. In verband met haar CD. We praten er even over. Maar super correct voor de newsbreak. Ja, we de prachtige klanken van een mooi project. Dat had alles te krijgen met Explore Noord. Maar ook met Plofdiv, de culturele haardstad van Takermier. Zie je vroeger een hartstikke dat het een soort oorkwatting ergens van is, maar... Nou, het klinkt als plofkip, hè? Ja. Dus, dat was ook het eerste wat ik had. Ik denk, plofkip? Waar is dat dan? Maar Plofdiv. Dat is wel een heel leuk verhaal, hè? Ik heb op een gegeven moment in 2016 ben ik uitgezonden door de culturele hoofdstad of ik wilde gaan naar een of ander festival om te praten over volksmuziek binnen de culturele hoofdsteden. En ze dachten, nou, Lucette heeft daar wel verstand van. Maar goed, ik kwam daar dus ook andere mensen tegen van culturele hoofdsteden, waaronder iemand van Plofdiv, Plofkip. En dat was dus in 2019, wist ik ook niet. En ik wist ook niet waar het lag. Nou, in Bulgarije. En ik had ergens al het plan, kijk, ik ben vrouw, dat
kun je niet ontkennen, denk ik. Nee, doen we niet. Nee, doe dat maar niet. En ik vind het, vrouwen zijn prachtig en die hebben een ontzettend veerkracht en ook een verbindende kracht. En daarnaast in mijn Joodse cultuur is een vrouw toch wel heel belangrijk. Hè? Jiddische mama, dat is wel wat. Vraag mijn zoon maar. In Woordenijkbel trouwens. Ja. Hè? Ja. En dus ik heb eigenlijk met het plan eigenlijk de zomer uitgeplukt. Dus dat gaat zo met mij. Eruit geplukt naar degene van Plovdiv. En ik zeg van, nou is dat een leuk idee. En dan hebben jullie ook een Roma-cultuur. Want dat is eigenlijk wel weer heel erg gelinkt aan de Jiddische cultuur. Hè? Zij hebben ook niet een land waarin ze woont wat van hun is. En dat was wel een hele grote gemeenschap die zij hebben in Plovdiv. En haar ogen werden groot. Ze zegt, nou Lucette, dat gaan we doen. En dat overkomt me altijd. Mensen zeggen, dat gaan we doen. En dan heb je opeens heel veel werk. Dat ene leuke idee, dat wordt dan opeens toch wel hard eraan werken. Ja, en dan was al steeds het Jiddische, de Roma-cultuur, Gypsy eigenlijk, sinds jullie hebben, begreep ik al. Maar het Frieske en dat al je in die culturele haardstad, zeker Explore Noord, in een soort project. Ja, proppen. Het is eigenlijk... En dan had wij volgens mij meer ideeën dan Squidkist. Ja, dat is altijd zo. En ik heb ook muzikanten die meer willen spelen dan dat ze mogen. Dus dat is ook, je werkt ook met cultuurverschillen, met name ook de mensen uit Bulgarije. En de Roma-clarinetist met name vindt het heel mooi. Het is eigenlijk heel macho. Ja. Het is een schatje. Maar ik heb de hele week geplaagd. Ik ga op je tenen staan als je te lang gaat improviseren. Ja, precies. Ja. Dus, want we hebben maar 1 uur en een kwartier. Ja. En het is wel feestelijk. Hè? Het is totaal anders dan wat Ines en ik doen. En het is een soort blend van alles. Maar het laat ook wel weer zien dat een vrouw niet alleen maar leuk hoeft te zijn op hoge hakjes, maar dat een vrouw ook een stoer wijf kan zijn. Het kan ook een vrouw zijn met verdriet, die eigenlijk het uitgilt. Het kan een vrouw zijn die de ex vergelijkt met Toetanchamon. Nou, dat is een lekkere, zeg maar. Ja. Dus in principe komen er allerlei kleuren voorbij. En het is ook het vieren van diversiteit, van wie jij bent. En waar je trots op mag zijn. En ik denk dat dat wel gelukt is. Vind ik ook. Ja. Het komt al bij elkaar in hier vasthouden. Waar, wanneer, hoe laat, et cetera? Nou, gisteravond hebben we onze eerste gehad. Hoe ging het? In de Westerkerk. En dat was echt superleuk. Mooie locatie. Maar daar is dit Explore Noord bekend om. Ja, nou ja, goed. Ik had hem voor mijn festival afgelopen maart had ik hem al gehad. En Westerkerk is natuurlijk een geweldige locatie. Muzikanten zetten ze neer en ze worden meteen blij. En dat gebeurde dus ook inderdaad maandag toen we starten met het repeteren. Westerkerk is fantastisch. En dus gisteravond. En we mogen morgenmiddag om 5 weer. En dat is heel speciaal. Volgend jaar gaan we naar Plovdiv toe. Okay. Dus volgend jaar gaan we hetzelfde kunstje doen, maar dan in Plovdiv. Het komt allen. Het is echt de moeite waard. Back ik wat. Live in Plovdiv, on tour, zei het ja. Goed, nogmaals, de wethang. Wil je dit nog zien? Snijden wordt dit programma weer hellen. Dan wie is het toilet, want het weer dus zaterdag een om 4 uur, zie je maar eens. In de Westerkerk, de tweede voorstelling. Prachtig mooi, 4 sterke, stoere dames en 2 heren met muzikanten, als muzikanten erbij. Of 4 muzikanten erbij al bij. Nederlandse muzikanten, hè? We hebben Tjeerd Nauta. Die doet van alle instrumenten. En Erik Poorteman doet ook van alle instrumenten. Met name drummer, percussionist. En die mannen zagen elkaar. Dat was zo leuk, hè, maandag. Ze keken naar elkaar. Even een minuutje elkaar aftasten met muziek. En hop, daar gingen ze. Toen dachten wij dames, oh wacht even, wij moeten ook nog. Dus, maar het is helemaal goed gekomen. Het is zo leuk. Maar we verstaan elkaar niet, hè. Dat heb jij misschien net gezien. De Bulgaarse delegatie spreekt alleen maar Bulgaars. Ja, nee, daarom maak ik geen diepte-interviews niet. Maar qua muziek is universeel, dat blijkt maar wel. Dat bleek heel erg. Alleen we proberen het nog steeds met handen en voeten elkaar duidelijk te maken wat we bedoelen. We hebben er wel een tolk bij, gelukkig, is ook noodzakelijk. Maar eigenlijk, het is hartstikke leuk. Het is heel leuk. Lucette van den Berg. Tiertank, dat is de wierst. Blue passievol, Blue vrouw. En Blue, kom met prachtige projecten. Dank u wel, succes. 4 woorden, Westerkerk in Ljouwertus in het kader van Explore Noord. Culturele haardstad, Plovdiv, neem het, ik al die maar op. Jelly. Goh. Kun je die eerste live optreden nog herinneren? Wie die eerste keer? De eerste keer? Wie dat thuis? Wie dat ergens in een zaal? Ja, in Sjerke heb ik wel opgetreden, in Lemmer. Ja. En in Balk wel, op het poppodium. Want je hebt ook nog een mooie cd-presentatie ergens, hè? Ja. Bij wie die?
Die hier wij toen in Sjerken. Heb kom ik promoot. Heb ik wat nummers jongt. En zo wat, ja. En je hoort hier de bus. Welk nummer is er aan? Het wetter. Live in Noorderin. Jelly Dikman. Ik zwaai door het wetter. Liek als ik in beweging weer. Pijlpetje en driegjes wat. Krijgt dus wat er in die nergens stier. Lauwe bliek als een mol. Dat is wat ik wil. Om maar net te jaren of te zien dat alles is verlend zonder daar ken ik net. Eten, sliepen, rennen, douche, leven. Dus blijf ik hier nog zitten. Ik hier nou wachtje, oh het wetter weer in beweging komt. En dan druw ik zo, onder zee onthaal, ben zo op mij wachtje zit. De lucht is licht en zonder ei. Safie boven mij, onaantastbaar en doos, staat dichtbij, liek als hij. Het is in de lof te lezen, maar op mijn lippen is bewezen zonder die. Sliepen, rennen, doen je leven. Dus blijf ik hier nou zitten. En blijf ik hier nou wachten. Oh, het wetter weer in beweging komt. En dan druw ik zo. Onder zee onthaal. Best op mij wacht je ziel. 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 Ik straai door het bed. Dat leek als ik in beweging weer. Fantastisch. Jannie Brandsma, Johan Keus en natuurlijk de ster van de cd zat dichtbij. Hiet het album Jelly Dikman. Straks dat ze nog een noemen en praat ik nog even oer die cd. We gaan oppraten over Voodoo. En dat rent als een beetje een rare trio terug het Explore Noord Festival hinnen. Dat mega XXL is. Dit hier in verband natuurlijk bij de culturele Haardstad. Die op zijn eigen rint dus morgen de burgemeester nog van Plovdiv. Die volgens mij de culturele kaai op heiling komt. En hij is besteed Leendert van der Valk. Leendert, welkom in Noorderwien. Ja, dankjewel. Gisteravond is Explore Noord al losgegaan. Moest jij gisteren ook gelijk al aan de bak wat betreft Voodoo of niet? Ja, klopt. Er stond een band die heet Voodoo Game. En daar mocht ik een soort introductie bij geven. Dus, je hebt een druk weekend, hè? Ja, nee, het is hartstikke leuk. Maar ik mag op alle 3 de dagen wat doen. Ja. En allemaal met Voodoo? Ja, klopt. Welk verhaal probeer je te vertellen dit weekend? Ja, nou, waar denk jij aan bij Voodoo?
Nou ja, rituelen. Vooral enge rituelen bij volgens mij kampvuren en uitdrijven en dat soort dingen. Ja, precies. Ja, dat is het beeld dat we hebben. Hè. Vaak Een klassieke, een cliché. Hè? Ja, precies. Naalden en poppetjes, dat soort dingen. Ja. Ik ben muziekjournalist en ik ben eigenlijk gaan onderzoeken wat voodoo, wat een West-Afrikaans geloof is eigenlijk van oorsprong, met muziek te maken heeft. En dat is heel erg veel namelijk. Het idee van voodoo is in West-Afrika dat je in trance kan raken en dan kan communiceren met goden. En de manier om in trance te raken is door ritmes te spelen, bepaalde ritmes. En ook wel wat chants erbij. Maar de muziek is dus essentieel voor het in trance raken. En het beeld van voodoo dat wij nu hebben, dat is eigenlijk ontstaan in de tijden van slavernij. Er zijn natuurlijk heel veel mensen uit West-Afrika naar de nieuwe wereld gekomen. En daar was die religie absoluut verboden, was de slavenreligie. Dus dat moest allemaal onderdrukt worden, de drums kapot gemaakt, et cetera. En toen werd dat dus des duivels en werd dat vooral iets heel slechts. Terwijl in de oorspronkelijke West-Afrikaanse voodoo goed en slecht door elkaar heen lopen. En dat is helemaal... Het was ook maar één element van dat hele geloof. Precies, ja, precies. Dat je in de Bijbel ook over het goed en het kwaad hebt en de duivel. Zoals in elk geloof eigenlijk, ja. En dat is dus het aardige ervan, dat het eigenlijk een soort schuilkerk heeft gevonden in de muziek. Omdat dat al zo belangrijk was voor dat geloof. En daar kon het zeg maar geen kwaad. Daar hadden mensen niet door dat het eigenlijk religieus was als je die ritmes speelde. Want dan was het entertainment. En zo is dat eigenlijk nu dus nog steeds voor heel veel bands die dus onder andere op Explore the North staan. Een eigenlijk een hele belangrijke invloed. Maakt het genre dan nog uit wat je erbij plakt, bij wijze van spreken? Je zegt van nou we doen reggae of rock of wat dan ook, of maakt dat niet uit? Nou, eigenlijk zie je het in heel veel genres terugkomen. Het is wel zo dat hetgeen wat het meest door beïnvloed is door Afrikaanse muziek en de blues en de jazz en funk en zo. Daar zit het wel veel meer in dan in rockmuziek. Ja. En komt dat dan via de teksten naar buiten? Of moet je het toevallig weten? Is het een soort verborgen boodschap die je moet kunnen lezen dan? Ja, dat is het eigenlijk. Dus het is voor voodoo's, mensen die in voodoo geloven, en dat zijn er echt miljoenen wereldwijd, die pikken bepaalde ritmes bijvoorbeeld op als, hey, dat gaat over die god. Ja. Weet je wel, zoals je naar een schilderij kan kijken en als je niet religieus bent opgevoed, dan krijg je misschien maar de helft mee van wat er op zo'n fresco in een Italiaans kerkje staat of zo, weet je wel. Dus dat geldt voor die muziek eigenlijk ook. Een soort voodoo beeldtaal als het ware. Ja, maar dan dus gaat het hier vooral om de muziek. Zit het in ritmes en zit het ook wel eens in wat er gezongen wordt, maar vooral zijn het de drums. Nou ben jij een Westeling. Is het voor een Westeling heel erg moeilijk om te leren, om te ontdekken? Met andere woorden, als jij iets hoort en denkt, hey, verrek, ik herken het, of moet je daar nog heel veel moeite voor doen? Nee, dat is best wel lastig. Gelukkig hoorde ik van de voodoo-priesters zelf dat zij ook nog niet eens lang af. Valt nog wat te leren. Ja, precies. En voor mij is het nu zo dat ik wel herken van, hier zal waarschijnlijk iets van voodoo in zitten, maar welke god het dan is en waar het precies over gaat, daar heb ik echt iemand voor nodig nog steeds. Nieuwsgierig verhaal. Ja, nou ja, het is fantastisch om onderzoek naar te doen. Ja. Zeg, ik schrijf over muziek. NRC volgens mij publiceer je wel, met meer ook freelance. Dus je zal ongetwijfeld wel in meerdere kranten en bladen publiceren. Gaat het vaak over voodoo of is dit gewoon eens een leuk project? Nou, dit is voor mij wel een project geworden wat een grote vorm aan heeft genomen. Dus ik mag er op een gegeven moment in de krant niet weer over voodoo gaan schrijven. Hey, word je wel op festivals uitgenodigd als kenner dus? Ja, maar ik heb er een boek over geschreven. En dat is, daarvoor ben ik van New Orleans naar Haiti en Suriname en daarna naar West-Afrika, Togo en Benin gegaan. Overal popt dat dus weer op. Zeker, ja. En het wordt ook eigenlijk weer steeds opnieuw gebruikt. En de laatste tijd heel erg veel. En dat zie je ook bij de bands die er dus dit weekend staan. Noem eens een paar trouwens. Waar kunnen mensen die de wat voodoo-achtige muziek treffen? Ja, vanavond speelt Chouk Bois met Angstreumers. Twee producers die er elektronica aan toevoegen. Maar Chouk Bois is een Haitiaanse band die echt met de klassieke voodoo-drums spelen en ook die liederen gebruiken. Maar goed, die gaan dus nu in een soort elektronische mix. Dus ik ben heel benieuwd. Ik ken ze alleen maar als de traditionele band. En morgen staat Ifriqiya Electriek. En die maken gebruik van voodoo-rituelen die ook dat is weer de interne slavernij, slavenhandel in Afrika, zeg maar, is er dus ook heel erg veel slaven zijn terechtgekomen in Noord-Afrika. En zij gebruiken dus uit de Tunesische muziek die voodoo-rituelen. En ook weer in een enorme elektronische, best wel heftige mix. En jij vertelt wat bij? Ja, precies. En ik interview bijvoorbeeld mensen van die band.
om een beetje grip te krijgen op datgene wat eigenlijk voor onze oren misschien best wel lastig te begrijpen is. Maar het is toch wel tof als je die achtergrond erbij hebt. Het is nog steeds gewoon entertainment. Ik bedoel, je kunt er lekker op dansen. Maar het kan iets toevoegen als je... Nou, de dubbele lagen. Ja, precies. Ja. Hoe heet je boek? Voodoo. Maar dan met OU geschreven. Leendert van der Valk. Dankjewel. Veel plezier. Succes. Dank je. En we zullen zien dat Leeuwarden een beetje voodoo sferen krijgt. Ja. Vast wel. Het is een heel intrigerend en interessant verhaal, dames en heren. Dankjewel voor je komst. Heel graag gedaan. Succes. Explore Noord. Meer informatie is wel op de site vinden. Ik geef weer naar Jelly. Nou Jelly. Goh, het waren fantastische muzikanten mij. Ja. Elke week nog heen, krijg je les of zo? Of, ja, ik krijg... ben je maar lekker aan het jammen dan? Nee, ik krijg elke media zangles van Jannie. Ja. Is er wat koppig, Jannie? Of wat meegaand? Hoe zit het? Nou, je zanglezen met Jelly is altijd een feestje. Ja, is dat echt een feest? Ja, ik word er zelf altijd heel blij van. En is het weekend weer geweest, dan denk ik... Menje, Jelly komt weer. Yes, denk ik dan. Hartstikke mooi. En Johan, is Verdijk zo mooi? Is Verdijk een feestje elke keer? Ja, zeker, ja. Volgens mij is het wel een beetje eigenwijs, hè? Was dat graag? Hè? Ja, nee, ik hoor van eigenwijze mensen. Oh. Ja, anders maken ze geen cd. Nee, nou, soms met jongen, dan is het een wutje erbij, dan jongens, dat zie je achter elkaar. De elke keer, dan is het goed. Nou, dat is beter dan mij. Ik maak wel 20 keer. Jelly, wat ben de ambities met de Ziggo Dome, Heineken Music Hall, dat soort werk? Oh nee. Nee, wereldtournees? Nee, dat hoeft voor mij niet. Doe het lekker beskieren. Ja, nou, de oerzetting van de muziek is oerzetten in het Fries door Jannie en Johan. Goed zo. En dat is dan noemen de aan, hè? Ja. Los van de Groen. Live in de Ordewien. 1, 2, 3 en... De nacht is nog maar krek begon, of ik ga een tremodijn. Sjoeg het skaat van je voor me op een morgen. Ik weet wel dat het sabbetocht is, maar het leek het leven zegt. Troch de vlammen van een netje doofje vuur. Wat ik doch, ik hoor die bij mij. En dat gaat niet voorbij. Want de vlinder levens, grote vlinder stroopt mijn leven. En ik voel mij zo goed, het is correct of zij mij op een jurken dragen wollen. Want ik zweef door de dag, ik kom los van de groen om daar. De dag is nog maar krek begon, op dan kan je stop me steeds. Sluit mijn eigen, maar ik sjoch de oero. Ik ben net dom, maar samen eerlijk, en ik luw alleen de blind. Dat ik daar eer in mij en mijn handen zil. Wat ik doch, ik hoor die bij mij. En dat gaat niet voorbij. Want de vlinder levens, grote vlinder stroopt mijn leven. En ik voel mij zo goed, het is correct of zij mij op een jurken dragen wollen. Want ik zweef door de dag, ik kom los van de groen op daar. Ik word wekken van die hand, ik al ben ik op mijzelf, ik vlees daar naar je lach. Ik ga op en kom bij de maar die hebben om mij heen en die lachende gezicht. Want de vlinder levens, grote vlinder stroopt mijn leven. En ik voel mij zo goed, het is correct of zij mij op een jurken dragen wollen. Want ik zweef door de dag, ik kom los van de groen. Want de vlinder levens, grote vlinder stroopt mijn leven.
Jelly Diekman. Sa dichtbij. De cd is al een tijdje uit. En ik ben blij dat we die eindelijk in de studio kregen hier. Jannie en natuurlijk Johan Tiege, dank ik. Zullen we zeggen dat de volgende keer? Ben er al bij plan voor een nieuw album? Hoe zit het aan? Ja, kom dan wel. Eerst deze maar. Eerst deze maar. Ja. Ben je tevreden? Ja, zeker. Ik vond het hartstikke leuk. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Jelly Diekman. Dames en heren. Ja, Joost, een applaus. Fantastisch. Dit is het eerste uur. Straks onder oren Wiebe Kaspers hier, Pieter Wilkers en Dina in het tweede uur van Noorderweer Live. Wat mat het worden? Reboel je weer heen in de list? Of net? Of die nijen van Andries de Vries? En twarres, wat voor plak mat die hebben? Nog even geduld, maar morgen is het Savier. De start van de Nije Frieske Top 100. Live op het Schaapmarktplein in Snits. Maar hier is Kroes, Wiebe Kaspers en Van Geeftem. Wees erbij of stem au op radio of televisie. De officiële start van de Nije Frieske Top 100. Live op het Schaapmarktplein in Snits. Morgen van Ian Notshuizen. De Frieske Top 100. Black Friday? Wij maken er een Black Weekend van. 3 dagen lang superscherpe aanbiedingen en acties op de Woonboulevard Groningen aan de Peizerweg en het Hoendiep. Kom van vrijdag tot en met zondag woonwinkelen en profiteren. Kijk snel op woonboulevardgroningen.nl. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Black Friday bij Easy Paris Excel. Daarom tot en met maandag 25% korting op echt alles. Geen uitzonderingen. Kom naar de winkel of kijk op easyparisexcel.nl. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe gitaar, drumstel of zangmicrofoon. We support your stage. Bax Music. Gooi je spiderweb uit en vang al dat voordeel. Een PlayStation 4, 1 terabyte, 2 DualShock 4 controllers en Marvel Spider-Man. Slinger jezelf naar bol.com voor deze supervoordelige PlayStation 4 Black Friday bundle. Alleen van vrijdag 23 tot en met maandag 26 november. PlayStation 4, voor de players. Nu spectaculaire kortingen. Dit Black Friday weekend op baxmusic.nl. Jij shopt het. Jouw Black Friday voordeel bij Quantum. Dit weekend heel veel Black Friday acties. Quantum, daar woon je beter van. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens, voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvega, bij Kapega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. Minister De Jonge vindt kindermishandeling het grootste geweldsvraagstuk van deze samenleving. Hij zegt dat in reactie op het bericht dat de verplichte screening op kindermishandeling niet werkt. Voorzitter van der Putten van het Landelijk Expertisecentrum Kindermishandeling zei vanmorgen bij de NOS dat er gevallen worden gemist. Van de 55.000 kinderen die door huisartsen werden gescreend, werden er maar 9 verdenkingen gemeld bij Veilig Thuis. Minister De Jonge zegt dat er op 1 januari een nieuwe meldcode komt. Hij wil ook met kinderartsen in gesprek om te kijken wat er beter kan. Nabestaanden van de MH17-ramp beginnen een procedure tegen Rusland voor het Europees Hof voor de Rechten van de Mens. Ze houden Rusland verantwoordelijk voor het neerschieten van het vliegtuig en het frustreren van het onderzoek. De nabestaanden willen dat Rusland veroordeeld wordt en beschouwen een eventuele veroordeling als een belangrijke vorm van erkenning. Er loopt al een andere zaak bij het Hof over MH17.
4 mannen zijn in Antwerpen veroordeeld voor verkrachting van 2 Nederlandse vrouwen. In maart werden de vrouwen meegelokt naar een hotel en verkracht. De rechtbank in Antwerpen legde de daders gedeeltelijk voorwaardelijke stelstraffen op van 4 en 5 jaar. En de vrouwen hebben ieder recht op een schadevergoeding van €12.000. Het Zeeuwse inbrekersgezin dat in de zomer werd opgepakt in Zeeland heeft zeker 160 inbraken in campers en auto's op zijn geweten, zegt de politie. De vader en moeder werden geholpen door zeker 4 kinderen. De politie spreekt van kindermishandeling en van een criminele organisatie. Op 4 december komt het inbrekersgezin voor het eerst voor de rechter. Het weer nog, geregeld zon, vrijwel overal droog. De temperatuur loopt uiteen van 4 graden in het noorden tot 10 in het zuiden. Morgen wordt het wisselvallig en kil. Het gaat dan bijna overal regenen. En mogelijk valt er in de loop van de middag en avond ook natte sneeuw. Met name op de Veluwe en langs de oostgrens. Er staat morgen een koude wind en het wordt 3 tot 6 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze is nog een uur te gaan bij Noorderwien Live Versterker. Nog 12 zelfs. Maar we zijn als 12 uur hier. Onder andere met Pieter Wilkens, Wiebe Kaspers en Dina live in Noorderwien. Graag dadelijk. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Dit weekend bij Expert. Spectaculaire Black Friday deals. Nu in totaal €800 voordeel op de 55-inch Q9F QLED TV van Samsung. Het perfecte plaatje. Dichterbij dan ooit. Kom voor deze en alle andere Black Friday deals naar de winkel of kijk op expert.nl. 2018, het jaar van jou het culturele haardstad, rint naar de Ain. En wat badde er een soort? Nou snij, de laatste dag van de reopening, zeggen we waarom, maar vooral ik vooruit naar de toekomst. Mijn gasten aan tafel, in Veenster op 2000 Zeg het op televisie of kom naar het gemeentekantoor van Ljouwert. En wees welkom. Snijdt een beetje Jelwe Seizen, Omroep Friesland Televisie. Geef kleur aan Black Friday met Trekpleister. Tot en met zondag 25% extra korting op speelgoed. En alle haarkleuring en alle make-up 1 plus 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Grote keukens, kleine keukens, landelijke keukens. Je vindt ze allemaal bij de nummer 1 van Nederland. Al onze keukens zijn gemaakt in onze eigen fabriek. En die bieden we nu aan met 40% korting en de montage voor slechts €1. Keukenkampioen. Kampioen in keukens. De aandacht die u voor uw passie heeft, hebben wij voor uw gehoor. Daarom adviseert Specsavers niet alleen regelmatig uw gehoor, maar ook uw eigen risico te controleren. Want als u dit al heeft verbruikt, is dit het moment om een hoortoestel aan te schaffen. U ontvangt namelijk tot en met 31 december 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Maak nu een afspraak en bel gratis 0800 9003. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede deel alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dit achter de bar gezellig. Volkert, zuiver krijgt zie je het, maar Volkert is weer poort. Waar best Volkert, jongen? Hey! Ja, wij hier nog even werk.
Dat is veraast. Best weer helemaal afsminkt. Ja, dat kan het gaan. Ja. Een artiestenleven kan wonderlijk verrennen. Hoe is die jongen? Ja, best. Ja, goed. Drok dus, met al die vaststellings. Ja, van de morgen nog weer aan het repeteren geweest van de Christconcerten met Adrie de Boer en Ilja Rosenberg. Dus dat gaat terug. En ondertussen dan helpen we Sinterklaas aan dan eens even. Waar zit je? 24e de snijden. Ja, ik heb er een week over die om die data in mijn hollen te krijgen. Want dat was vorige week een mysterie. Maar komende snel, dus 24 in Akrum, in de sporthal daar. Om kwartier of 4 en dan de week daarop, 2 december, in het Barontheater van Opende. En nou ja, dat gaat dus net over Christ, maar dat gaat over een Sinterklaasvoorstelling. Hey, jou die lekker deel achter de bar, en gezellig zitten. Dat ik zit, Klaske, verder daar straks praten we nog even over al die dingen die ze doet. Klaske, alles goed voor je? Ja, hartstikke goed, jongen. Ja, lekker bezig. Drok mij van alles, hè? Mij van alles, ja. Daar hier wat kratel hoor, hè? Ja, want de mail is meer van, oh, ik kom vrede even deel sowieso. Want vind ik leuke artiesten, maar daar had ik weer van alles benijn. Ja, nou, ik ga natuurlijk ook een hele soort muziek vragen. En ik ga een radioprogramma waar die zo dus de bluesman bij mij in de studio komen. Die hebben aankomende sneeuwtje een prachtig mooi festival. Stronghold Blues en Rock Festival. Ja, ja. Ik hoor voor de mensen die de beeld beheimen het affiche omheen. Ja, dus nou, ik zei, ik zal even een beetje reclame voor je maatje, maar dan maak ik even heel het spieken. Ja, maar spieken. Ja, oké. Frans en Jelle komen naar die kerstek. Ja, die mag je maar weer eens in wegkomen, toch? Ja, die ben geweldig. Maris is ook een hele mooie band, een hele goede zangeres. Six Strings, featuring Bas Kleine op de mondharmonica. Nou, dat is altijd mooi. En natuurlijk de Holdinga Blues Company. Die mag je echt nog eens haar willen, maar die jongens zijn geweldig. Ik bewaar dit affiche. Waar is dit al hier dus? Dit is al hier in Sportkantine Harmonie in Dokkum, de voormalige bioscoop. Ja. En ja, dat is sneeuwt jong en het begint om 9 uur. En dat gaat door tot in de late uurtjes. En dit is vast net het laatste was de meiden die Jan had voor mij. Ik kom straks weer bij die gezellige Klaske in ieder geval hier in de studio. Ik doe even bij de heren van Sweet Björsterdel. En kom ik uit bij een dame die ik jaren vliegen als de gast hoor ha. Dina Popma, hè? Ja, klopt. En volgens mij wie dat in het mag ik even graven, Dina Drinks Tea of zo? Correct. Is dat heel lang alleen of net? Nou, dat is al wel dik Jelien, denk ik. Ja, zeker. En hoe lang zit je al in de muziek? Al volle langer, hè? Ja, al vanaf toen ik liet zwieën. Dus, maar serieus de laatste 10 jaar. Ja. Regelmatig, want ik volg je een beetje op social media, drok met concerten. En bijzondere concerten, hè? Is de Zuidlezer was precies dorst. Nou, op dit moment organiseer ik eigenlijk lichtconcerten. De concerten was bij Lezekist. En om mensen beter de muziek ervaren te laten eigenlijk. En zo tot rust te maken. Weet je, net zien hoe, dat klinkt wat negatief, maar even wat oors dan een drokke zaal, waar iedereen met z'n heel elkaar praat. En doe haast echt zijn van een stukje rust erin dus. En ga maar lekker hingen. Ja, ik vind zeker in de stijl waarin ik speel, ik vind het zelf veel lastig dat mensen praten. De Dutch disease, hè, nemen ze dat. Ja, het is, ik geloof wel echt dat het iets typisch Nederlands is, maar ik dacht van, nou ja, mensen vinden het zelf ook heel fijn om te luisteren. En vinden het vaak zelf ook wel heel storend, dat er oren mensen wie kan je nog even erop praten. Ja, leven net. Nee. Nee, we komen van de muziek en er zijn heel soort muziekliefhebbers. En denken, nou, we hebben een kaartje gekocht en we er ik echt van genieten. En voor de artiesten is dit een stukje respect. Ja, zeker. Helemaal niet eens. Waar is mijn naam? Nou, aan deze kant Benson Itoe. Hallo, welkom. Achter mij Mamour Stek op percussie. Welkom ook. En daarachter Pim Kokkeler op gitaar. Heren, welkom. Leuk dat we erbij binnen. Is dit een vaste bezetting? Is dit zo nou en dan eens? Nee, dit is in principe een vaste bezetting. Ik dacht, ik was dingelinnig en we hadden nog één achtergrondzangeres bij. Maar die koeien wordt net. Dus. Doe wat zo. En ik had Jet bij de soundcheck. Klinkt fantastisch. Dames en heren, een spreekverbod in de studio. Maar dan echt totaal. Dus ik zeg maar echt stil horen. Hoe heet het noemen? Het noemen je Blue Man. The blue man away.
Prachtig. Straks krijgen we nog een nummer van Dina en haar muzikale compaan. Ik ren eerst terug naar Peter Wilkes graag. Jonge gast in deze studio. En eigenlijk ja, praten we iets wat op Steve uitverkocht is. Het Jongensgala. Ja, dat we... Ook Weenske. Ja, dankjewel. Ja. Dat wie vrij gauw ons al uitverkocht. Ja, dat jij. Had u dat verbaasd, verrast? Of? Ja. Het is nog nooit zo uitgegaan als dit hier. En je merkt wel dat het elke keer wat vlotter gaat. Maar het is alle jaren nog goed verkocht trekken. En dan weet mooi morgen weer het uitverkocht. Weer een bijzondere aflevering, multicultureel. Nou ja, het is 2018, hè? Dus elk wel wat bijzonders doen. Dus dat wonen wij ook. En cultureel, nou ja, multicultureel natuurlijk. De douane niet. Ja. Dus we hebben mensen die een culturele achtergrond hebben, maar die willen al heel lang in Friesland wonen. Die hebben vregen om mee te doen. Dus een heel boont programma is het dan. Ja. We straks wie wij goed praten. Want ik ben wel nieuwsgierig wat je op de waan gaan. En natuurlijk nog hoe die. We 10 plan voor 2019 binnen. Haha, het vreek iedereen. Dus daar ik ontkomst er net hoor. Maar ik wil eerst vragen om noemen te spelen. Welke dus als eerste? Nou, als we het dan toch goed 2019 hebben.
Ik hoop dat ik een nieuwe cd opnemen kan. En dan is dit een nummer van de nieuwe cd. Had het al een titel? Doenslied heb ik het nog maar neemt. Ik kan eigenlijk net een titel bedenken. Dus Doenslied. Nagelnaai, Pieter Wilkes. Lei, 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 lei. Lei, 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 lei. Als een vrouw en een man doen shit, worden ze één. Dan veelt het vertrouwen, dat zien ze neus die. Zij jouwt haar oor, hij laat zien eer om haar mul. Ze kennen de betingsten, de regels van het spul. Als een hijk en een zeik, als een prijsmachine bruid. Als wie het een belofte van de eeuwigheid. Als wie er neer te redden, wie het altijd zeggen. Als een vrouw en een man doen shit, worden ze. Als een vrouw en een man doen shit, is er geen ik of do. Geen kiezen, geen klaaien, geen verliezen, maar no. Hij had de leiding, zij draait mij hem mee. Ze kennen de stappen, ze weten de waai. Als muzikanten dit speel je in een grote symfonie. Als koren dit jongen in volsluine harmonie. Trouw en secuur, bedoefd en begin. Als een vrouw en een man doen shit, lei, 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 lei. Lei, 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 lei. Als een vrouw en een man doen shit, is er geen strijd. Ze klimken en strelen, ze ben enkel kleed. Ze hoegen neer te sissen, ze schuggelkoor aan. Lief, je lief, je poeha, je verlet van vertoon. Als het skaat op de moor, als het silhouet. Daarin is stalbeelden en emoties, juist net. Je langs ben je verdriet, als wie het altijd zeggen. Als een vrouw en een man doen shit binnen. Dit is het refrein trouwens, hè. Lei, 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 lei. Lei, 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 lei. Lei, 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 lei. Als een vrouw en een man doen shit, is dat een moment van een vloeiende stroom, van een schip dat goed rent, zonder invloed van wat ik zien doel. Lieken ons kuinten tussen logger gevoel. Goed altijd maar ze blijven, voor altijd een peer. Maar we redden het net op zitten vol. Maar ja, het zeer, maar hoe verschillend wij binnen en hoe bot ik versliep. Als wij het jaren doen, shit binnen. Niks om. Lei, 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 lei. Fantastisch. Nagelnaaiwerk. Zeg maar even hier in de Noorderwind-studio van Pieter Wilkes. Straks praten we. En hier heb ik nog 2 nummers van hem hier in deze halling van Noorderwind Live. Dirk, zullen we kijken. Ik zie te genieten van de muziek van Dina. Straks praten we van hem, Piep Vol. Maar wat wordt die volgende nummer? Het volgende nummer, dat jit. Dat jit Strong. En dan wil ik heel kwart iets toe zeggen. Microfoon is verdijd. In de studio ook. Dit nummer heb ik schreun in Geerwerkjen Mamoer achter mij. En het deel wat ik zong, wat je hem net verstaan kende, dat is in het Wolof. En Wolof is de Senegalese taal. En wat het betekent is, rimmet mij naar de leefde dag.
tell the same stories all over, and this is where you are wrong. It's the last time you fool me, because today I am strong. Don't you worry, I won't tell anyone. 'Cause when everybody's gone, you are bringing me down. And when everybody's down, you make me feel small. Tell the same stories all over. This is where you are wrong. It's the last time you fool me, because today I am strong. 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 Nu dem, nu doch, nu wach, geh mal gei. Nu doch, nu geh mal gei. Nu wach, geh mal gei. Nu dem, geh mal gei. Nu dem, nu doch, wach, geh mal gei. Nu doch, geh mal gei. Nu wach, geh mal gei. Nu dem, geh mal gei. Fimatole sorinama, doch lube de gis, lole chol begis. Fimatole sorinama, doch lube de gis, lole chol begis.
En dat weer Dina, live in Noorderwind. Straks meer, Noorderwind. Eerst op net. Black Friday? Wij maken er een Black Weekend van. 3 dagen lang superscherpe aanbiedingen en acties op de Woonboulevard Groningen aan de Peizerweg en het Hoendiep. Kom van vrijdag tot en met zondag woonwinkelen en profiteren. Kijk snel op woonboulevardgroningen.nl. Oh, het riool is verstopt. Riool verstopt? Geen stress. Bel RRS. Rioolreinigingsservice RRS. Voor elk rioolprobleem. Optrekken en afremmen met 1 pedaal, semi-autonoom rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Rioolprobleem? Geen stress. Bel RRS. RRS.nl. Dit gaat heel veel blije gezicht opleveren. Nu bij Kruidvat alle Biodermal gezichtsverzorging of gezichtsreiniging 1+1 gratis. Dat scheelt de helft. Woehoe! Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Leons reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Een paar jaar geleden ging ik in stenen. Dat was een goede beslissing, maar nu dat de nationale hobby is vastgoed wel heel duur geworden. Dus ben ik weer gaan beleggen. Maar dit keer wel bij een bank die zelf belegt. Bij Hof Horneman. Dat is een goede bank hoor. Maak ook kennis met de Bank voor Vermogensbeheer. Vraag ons kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Specsavers Audience heeft iets nieuws. Bijna onzichtbare hoortoestellen. Deze ultrakleine hoortoestellen zijn volledig in het oor verborgen. Bijna onzichtbaar dus. En ook voor deze hoortoestellen geldt onze actie 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Kom dus snel naar Specsavers en test de nieuwe hoortoestellen gratis en vrijblijvend. Meer informatie op specsavers.nl/onzichtbaar. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens, voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. De nieuwe bijna onzichtbare hoortoestellen van Specsavers. Nu ook zonder bijbetaling. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Pieter Wilkes zal eens weer optreden en ik wie Kaspers kroept achter de vleugel in het vervolg van Noorderwind Live. Maar nou is het naar de provincie met Tieten Seijers. Van de 34 A-zo'n-blokkeerders hebben 18 uur het heger beroep ondertekend, zien de uitspraak van de rechtszaak zien haar. Onder haar is ook Jenny Douwers van Drachten, die de heegste werkstraf kregen had. De rest van de groep die luidt hem deel bij de uitspraak. De rechtbank veroordeelde de blokkeerders van de A-zo'n vliet niet maar de Sinterklaas-intocht aan werkstraffen tussen de 80 en de 200 uren. Jenny Douwers kreeg 240 uren. Het heger beroep werd behandeld door het gerechtshof hier in Ljouwert en dat is namelijk gedacht net jeder als in de jest van Takomier. Theo Joosten is de informateur voor de nieuwe gemeente wat Eerst-Friesland. Joosten had bestuurder in het onderwijs West en is bestuursvoorzitter van CDA Friesland. Joosten wie in het verliezen ook al informateur in Waadhoeken. De werindelingsverkiezingen zien wat Eerst-Friesland bin woont terug het CDA. De partij krijgt zo'n zitten in de nieuwe gemeente hier. De FNP is maar 5 zitten, de tweede partij. Joosten zult waanden met ziekje van partijen voor een coalitie. En als hij klaar is maar zijn advies, dan begint de formatie. Een grote skiënpost, zowel financieel als emotioneel voor Tekema, de eigenaar van Tekema Campers op de Gediek. Vannacht rekken er bij een grote brand meerdere campers totaal los. Tekema denkt dat de skiën misschien wel oprennen kan onder €1 miljoen. Het wie een klap doet er vannacht bij zijn bedrijf aankwam en de vlammen uit het dak komen zich. Dus krijg ik nou in een soort droomleven, of nachtmerrie, ik het samen zeggen. En je wil gewoon leven, het is mijn levenswerk, ik ben er dag en nacht mee bezig. En dan in één keer zie je alles in bron staan en dan wil je net vrolijk van, dat doet me heel vol.
ien dag de baas wezen van het grootste museum van Nederland. Dat hield Joet voor directeur ter Avest van het Hannemahuis in Haas. Hij wikselt Joet van baan met zijn collega Dibbits van het Rijksmuseum in Amsterdam. Maar hoe verschillend dat die musea eigenlijk binnen, Dibbits die zit vooral de overeenkomsten. In Amsterdam zijn er 700 medewerkers. Nou, hier heb je zo'n 4 medewerkers, maar 60 vrijwilligers. Maar er is één ding wat precies hetzelfde is. Het gaat over de kunst en de geschiedenis van Nederland. Je merkt gewoon dat de mensen die daar werken, die houden van wat ze doen. Ja, en dan is het helemaal niet zo moeilijk om directeur te zijn. Dan het waar. De loft is groen, maar de zinnen is er geregeld bij. Dus dit kwalijk wien en het is een graad als fjouwer. Vannacht dan is het om het vriespunt hinnen. Morgen is de loft echt groen. Dan heb ik ons op wat ruim. Het wordt dan 4 graden. Snijden is het droog, maar een beetje zinnen en dan wordt het 5 graden. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana-winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu met de unieke 365 dagen Morgana slaapgarantie. Morgana. Goed en gezond slapen. Hey koopjesjager, het is Black Friday bij Xenos. En dat betekent dit hele weekend heel veel Black Friday deals. Zoals alle schildersdoeken 2 plus 1 gratis. Ga voor nog veel meer acties naar de winkel of online. Ontdek het. Xenos. Dit weekend bij Expert. Spectaculaire Black Friday deals. Nu de LG OLED 55B8 van €1999 voor €1499. Onvoorstelbaar beeld, extra scherp geprijsd. Kom voor deze en alle andere Black Friday deals naar de winkel of kijk op expert.nl. Deze winter bij IKEA. Dark deals. Voordeel op heel veel producten. Ja, zo deal je met het donker. Kom van 22 tot en met 26 november naar de winkel. Of koop het op ikea.nl. Advies over gezondheidsproducten? Ga naar Trekpleister. Extra aanvulling van vitamines en mineralen voor iedere levensfase. Nu alles van de Vitamon en Bional 1 plus 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens, voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Soms zaten we hele middagen naast elkaar. Dan hoefden we niks tegen elkaar te zeggen. Het was fijn, het was eigen. Wacht niet om te vieren, wacht niet om te vechten. Voor alles wat je waard is, voor je het weet is het voorbij. Want alles, ja alles, is nu. Laten we wat meer naar elkaar omkijken. KRO NCRV. Nu bij Aldi, Black Friday 3-daagse. Met kortingen tot wel 70%. Profiteer van deze uitverkoop op mode, multimedia, gereedschap, huishoudelijke artikelen, woondecoratie en nog veel meer. Het aanbod kan per winkel verschillen en op is op. Dus wees er snel bij. Black Friday 3-daagse bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Rob Friesland. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje hier te vieren. Met Pieter Wilkers die optreden, Sil, Wiebe Kaspers. Eigenlijk een wat minder onderwerp, tenminste wat negatiever. Want City Jazz, het hoort ermee op. Waarom? Dat is de vraag die we straks stellen. En zoals we krijgen, krijg de eerste reacties al binnen. Prachtige muziek van Dina. En ja, die volg ik al heel lang. Ooit had ze bij mij in die Lietse radiostudio al eens een keer optreden. Heel fanatiek dwaande mijn muziek, want dat gaat al even. Ja, ik kijk al je dingen hier let, met muzikanten erbij. Zitten dat tournees of fest of weer dat ze nou een projectmatig? Hoe werken ze eigenlijk? Nou, ik heb nou in Kwartenhek een boeker. Dus voor de komende zimmers is mijn bibber wel wat drukker. Ik heb in het verleden altijd alles zelf dienen. Dus dan skreun ik gewoon alle je verschillende plakken om. En nou, de concerten waarbij mensen lezen kunnen, die organiseer ik wel zelf. En dus wij net een officieel tournee, maar er staat altijd wel een heel stuk op de agenda. Dus, Maar pro zelf dwaan dus. Ja, hoe dreig je het om dan een boeker aan het werk te zetten? Ja, nou ja, op zich... Wel een dingetje lijkt mij.
Ja, nee, wel goed. Hoe lees ik wel een soort. Dus ik heb nog steeds een soort te doen. En daar is hij heel blij mee. Maar het scheelt wel dat hij wel weer wat meer netwerk heeft dan ik. En anders moet je al die plakken ouw en maar meestal in contact komen. En daar heb je net altijd tijd voor. Ik ben altijd zin in, hè? Als het live op Trainsdorst. Zit in een bepaalde hoek of ben je juist heel breed? Want het is natuurlijk als hele mooie relaxed popmuziek benaderen. Ja. Maar had ook wel wat folky-achtig. Ja. En dan is het zelfs ook nog als wereldmuziek voortzetten. Hè? Ja, precies. Ja, ik ben er zelf ook nog wel ziek in de in. Aan de ene kant kun je het echt heel goed op een festival deel zetten, maar meer mensen. Soms ik doe ook wel een soort huiskamerconcerten. Dan is het wel heel iets en intiem. Dan is het ook heel mooi. Dus ja, dat is het fijne, dat ik het op een heel soort plakken dwang in. En dat doe ik het luistervolle mogelijk. Soms mijn band, soms alleen nog op mijn een muzikant of nog een zangeres erbij. En zo kijk ik elke keer een beetje per plak van, nou, wat past hier het beste? Hoe was het bij een listconcert? Neemt dan de list gewoon zelf mee, maar het meestal kerstens meenemen? Hoe werkt het dat praktisch, joh? Nou, we hebben Oude Sneu een heel geweldig listconcert gewoon in Utrecht. En dan winnen er al je matrassen op de groen. En dan winnen 44 mensen en die line echt helemaal verpampers en te genieten. En de ene wordt rekken en die moet echt googelen en de oren die... Of misschien wel in sleep, maar dan op de positieve manier. Ja, mooi alleer. Nou, had je jezelf veilig vielen? Ja, precies. En dat is heel bijzonder, want je kinderen dan... je sjuggt net naar de artiest in principe, of dat mij wel natuurlijk, maar je klapt ik net tussen droog. En de muziek is echt verdij, dus dan kun je het helemaal in die opnemen. Dat is heel bijzonder. Wat mooi hier, 2019 dus? Ja, absoluut. Dus het is nog heel veel soort in de planning. En zeker, de listconcerten zijn voor mij heel belangrijk. Want dat is echt iets waar ik mijn handtekeningen op steen heb. Dus daar denk ik zeker maar terug. Meer informatie? Hoe best het makkelijkst te vinden qua informatie? dinamusic.nl en op Facebook Dina of Dina Music. En dan vind je me wel. Succes en tot de volgende keer. Ja, zeker. Dank u wel. Hartstikke mooi. Dina, hier. Ja, prachtige muziek. We nodigen je zeker nog eens een keer weer uit. Dan werk met Pieter Welkens, want die belooft. Kreksos trouwens, en ik zit er maar even bij. Ik zit er even op beeld, want dan staat het vast. Marcel Smit komt mij naar je album, had het beloofd. Gerben Douwstra komt mij naar je album, had het beloofd. Pieter Welkens komt mij naar je album. We krijgen je droog. Nou, mooi toch? Maar al je droog in. Leuk nummer, man. Oh, dankjewel. Ja, lekker vlot op. Ja, het nummer is al wat ouder. Alleen ik heb het nog nooit eerder opgenomen. En dat is mooi, dit nummer wat nu komt. Ik nagelnij, of nagelnij, maar dat komt op het nijalbum. Het komt trouwens uit het theaterstuk Skin Skip. En zo die nummers, die heb ik nou eigenlijk wel verst op mijn repertoire. Maar die wil ik ook eens een keer verst lezen. Dit nummer wat nu komt, dat is eigenlijk een heel serieus en rustig nummer. Dus ik speel het net altijd. Maar, of heel vaak net eens. Maar nou wel, gelukkig. Hoe heet het? Die lesconcerten, dat lijkt het mij wel wat. Ah, en die muziek? Daar zou dit heel goed bij kunnen, dit vers. Wat is Pieter Welkens. Wat zo stoot waan, als ik daar een ring joeg, een gouden ring die mooi glimt. Een duur, een mooie, een nette beteljen, die toch zo mooi bij die klein stemt. Hebben wij ons lot dan in eigen hand, en ruit ziel koon eeuwig kwijt. Is het een zegen, is het een zegel, en is leefde dan voor altijd. Een baan van goud, is dat wat het jou hecht en vertrouwt op wie leefde bouwt. Is het een belofte, misschien valske hopen, symbolisch of voor de schijn? Waar zie je wij nou, wat willen wij weer en maak het voor heel en zus blind. Het kan zomaar wijzen dat je nou een set witte, waar we niet meer mogen. Dan is het al te laat, het is vaak net te sturen, daar kun je net altijd voor. Een baan van goud, is dat wat het jou hecht en vertrouwt op wie er leefde bouwt.
poster mooi pronkje, stiekem hoop je dat er dan altijd een voor is. Maar mooi zwier metaal, kies geen leefde keepje, voordat het wist, je het mis. Maar ik joeg die de vraag en ik joeg die de hemel als die in mijn vermogen lag. En voor zolang als het wordt, zal ik van die haar al horen, elke tel van de dag. Een baan van goud, is dat wat het jou hecht en vertrouwt, op wie er leefde bouw. Een baan van goud, is dat wat het jou hecht en vertrouwt, op wie er leefde bouw. Prachtig. Pieter Wilkes, hij doet daar nog een nummer. Zijn eigen album 2000 verwacht je hem, Volkert. Pieter, mooi hè? Ja, prachtig. Ja. Ik dacht, ik ging gewoon even bezet. Ja, lekker nou. Ja, zou mij dat dan even hè. Best wel op een gong westen net? Ja, daar heb ik het in en over steens, jongen. Ja, dat is kroksteen van hè? Ja, maar nee, ja, ik ben benieuwd wat het aan teweeg brengt, of wat het inhoudt of net inhoudt. Zullen we vooral net zeggen wat het is? Nee, meestal moet ik gewoon sjambluwen. Ja, en Roos Jere en dan de verhelling even zien, zei je. Ja, precies, ja. Ja, dat is ook nog radio. Hey, mooie mikjes zijn hè? Ik vind het prachtig. Ja, mooi. Ja, die mensen eerst die Bulgarije. Ja, dat is leuk, want dat is muziek. Ik luister hier wel eens naar Chantel. En dat is gewoon hele vrolijke muziek. En dat heeft er ook wel wat van. En het komt gewoon uit de Balkan waai. En dat is muziek, als dat juist, dan kist eigenlijk net stilstaan bloeien. Als dat in de winter juist, dan is het zomer. Pure passie. Ja, machtig vind ik dat. Als wat met jazz of net? Ja, ik wil. Ja, kom maar op. Nou, mij praat als worst in ieder geval. Wat minder is het swingende afscheidsfeest. Dat staat er officieel op de affiche die ik hier in mijn hoorn heb. 24 november, 3 uur, ga ik daarvoor even een reclame van maken. Paddy O'Ryan en dan hebben we het over City Jazz. Gert de Jong. Wat nou? Waarom stop je hem? Nou ja, als je 2 keer achter elkaar af moet zeggen omdat de financiën tekort zijn. Dan ben je er wel klaar mee. Dan ben je bent er nooit klaar mee, want het is muziek hè. Maar als je een festival organiseert, dan ga je afspraken maken met allerlei mensen. Voor geluid, voor PR, voor optredens, voor projecten. Daar weet Wiebe wel meer van. En dan moet je op het laatst zeggen van, sorry jongens, we komen weer 10.000 tekort. Nou ja, en de druppel was een beetje dit jaar, het culturele hoofdstad. Er zijn een aantal vaste sponsors afgevallen. Ja, en dan houdt het op. Gewoon de beurs leeg. De beurs is op. De frustraties te groot. Ja, die hebben we al achter ons gelaten. En als je dan hier een beetje rond kijkt en je hoort al die muziek, dan... ja, dan kriebelt het wel wat. Goed, we komen er straks nog alleen op waarom. Maar in ieder geval Heim Wol. En dat vind ik wel mooi. Keers om in stijl te eindigen met een Oskiersfeest. Want dat is het eigenlijk. Dat is het, ja. En we bieden daar eigenlijk de kern van ons festival aan. Jonge mensen die ook 5, 6 jaar geleden begonnen zijn, maar in ieder geval bij ons podium kregen. Die gaan dat concert verzorgen. Het kost niks. 3 uur. Zorg dat je vooraan zit, want je hoort en je ziet ze spelen hoor. Nou, kom straks bij Jeroen, Gert. City Jazz, nog een keer. En een van die meesten die zit hier achter de vleugels. Zijn voornaam voel al even. Wie bij Kaspers. Spietig nou, het is toch wel een festival mijn naam. Ja, zeker. Ja, absoluut. In 2012 weer de eerste keer dat ik moeder mocht. Snorraap, man. Dat klopt. Ja. Nou ja, goed. Ja, sommige dingen komen en gaan. Zoals leven natuurlijk. Maar ik vind het wel mooi dat ze er een soort Oskiersfeestje van meiden. Absoluut. En ik net maar de minsten, want... Hiske Oosterwijk, nou, fantastische jongeres, maar de hele list. Prachtig zit ze Bouma, Jouw Duurt Oosterhaven, Matze Voshol, Mr. Tim de Vries, dan neem ik hem nog maar even. En Do. Hey, ze is achter de vleugel. Zullen we het muzikaal even omlijsten? Nou ja, ik zal die even... ik speel je net een heel nummer, want dat nummer dat wordt 3 uur. Maar snel wordt het maar niet 1 uur. Maar ik heb een jazzbewerking maken van de Canto Ostinato. Dat is een stuk wat 3 uren wordt. En... Die hebben tot jazz bewerken. Dat ging nou net jaren later, want we zijn net maar eens treinen. Dat is echt maar eens treinen. Maar Mats en Jaruurt jaren. Maar ik speel je even een gedeelte van het stuk, dan heeft een beetje een idee. Dat speelden we op 2012
voor een deerstil gouverneursplein. En dat was voor mij een hele mooie nieuwe ervaring in de muziek. De studio is all yours. Wiebe Kaspers. Wauw. Voor de muzikant Wiebe Kaspers, komende snij dus bij het swingende Oskiersfeest van City Jazz. Het is vrij toegankelijk. Je hoeft er niks voor te betalen in Paddy O'Ryan. Straks, net Rijn, praten we nog met Wiebe, Silly Expili en praten we nog even met Gert van de organisatie. Pieter, even toch hoe het jongensgala, nou ja, volle bak. Waar zullen er al hier optreden? Net al jij, maar onder oren? Nou, de verste mensen, hè? Anneke Dauma, Griet Wiersma, Gerbe Douwstra en ik. Maar als gast hebben we Ineke Dijkstra, jong zangeres. Is hier ook wel best in het programma. En Andries de Vries, die heeft eigenlijk dit hier pas een paar singles uitgebracht. Dus dan krijgt de douane.
Maar die worden terug Omroep Friesland wel aardig oppakt. En dat leek dus heel geschikt voor het Fries Jongensgala. Dus die hebben we ook vrij. Een jong talent, zeg maar. De omroepen. En dan hebben we natuurlijk Basil en Denise, die Goyim komt. Ja, dat is fantastisch. Ja, het wordt een feest. Goed zo. Goed, jongen. Wij nemen het op. Ik vind de omroep wordt toch goed stuurt op televisie. Alvast een heel zo plezier. Du hast nog hier een nummer voor u. Welke is dat? Ik wil er weer, hè. Dus ik wil maar een versje van Sinterklaas, jongen. Op zien in de rietenroeren dak. Zo brengt er alle pakjes wetten. Ja, eenvoudiger ken ik de versjes ook net mooi, Sinterklaas. In warm wind, in pikkenacht, maar geld. Hippe hoppe, Sinterklaas, dat is mijn held. Hij slaat nooit in mijn oor, hij komt elk ier. En Spanje ziek die sissen, dat is... 5 december is de dag die telt. Hippe hoppe, Sinterklaas, dat is mijn held. Een toefkeer, een watel uit de groen. Doch ik in mijn schoentje elke joen. En dan jong ik maar het versje lieke blik. Oh, wat is het altijd spannend elk jaar. En ekkel is er nog zo wit hoe oud. Hij bleef al lieke goed van zijn hond. Onthoud, ja. En wat ik vrije hak hem al vertelt. Hippe hop, Sinterklaas, dat is mijn held. Een toefke, een watel uit de groen. Door ik in mijn schoentje elke joen. En als jong ik werd het versje lieke blie. Oh, wat is het altijd spannend elk jaar. Ik wil krijgt als hem zo'n prachtig hoos. Een witte skimmel, nee, ik wil niet oos. Maar dan vlieg ik over de huizen, maar geweld. Hippe hop, Sinterklaas, dat is mijn held. Hippe hop, Sinterklaas, dat is mijn held. Hippe hop, Sinterklaas, dat is mijn held. Hey, mooi. Goed, Pieter. Alvast een heel veel plezier met het Jongensgala, met die Nijste album. Hast verder nog leuke zaken nog? Ja. Is er altijd wat om die henne te doen? Het is nou de hele dag summertime, hè? In het WTC. Ja, dus, volle bak? Ja. Dus het wordt een mooi weekend. Ben je nog kaarten voor? Wist dat toevallig? Ja, voor het WTC is hard. Valt net, ja. Ja, dat is voor het net vol. Maar dus daar kunnen wel wat meisjes bij, ja. Simmertuin, Snijder Megje dus en Pieter Welkers. Tot de volgende keer. Dank u wel. We gaan straks naar het Tredoerle van Noorderwil Live. Wat mat het wurren? Reboel je weer heen in de list? Of net? Of die nijen van Andries de Vries? En twarres, wat voor plak mat die hebben? Nog even geduld, maar morgen is het Savier. De start van de Nije Frieske Top 100. Live op het Schaapmarktplein in Snits. Bij Iris Kroes, Wiebe Kaspers en Van Geeften. Wees erbij of stem hou op radio of televisie. De officiële start van de Nije Frieske Top 100. Live op het Schaapmarktplein in Snits. Morgen van Ian Onsheizen. De Frieske Top 100. Stel dir eens voor, die laatste restplak midden in de natuur, onder een beam of aan de waterkant. Dat kan op Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en op Natuurbegraafplak Bremer Wildernis in Zondel. Dan kiest er zelfs die eigen plak uit. Op het mooiste restplak in Noord-Nederland. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Je mag al wat stadiger rieden, hè? Er wordt aan het dik werken. Ja, ik zeg het. Dat is die snelheid ontpast! Maai door veilig bij het werk onder dik. Sjog op samenwegwerken.nl. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Zondel. Dan kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl.
uitvalt, doet er nog een tandje bovenop. Nu alles van Elmex en Meridol 2 + 2 gratis. 2 + 2 gratis, dat is dubbel zo voordelig. Oh! Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Op zoek naar een heel goed gevoel deze feestdagen? Als wij van Oxfam Novib je mogen tippen, vraag eens geen nieuwe sjaal, maar liever een geitje. Of 10 kippen. Daarvan wordt niet alleen jij blij, maar ook iemand in een ontwikkelingsland. Jij blij, zij blij. Bekijk alle cadeaus op oxfamnovib.nl. Oxfam Novib. Samen verslaan wij armoede. Jij shopt het. Jouw Black Friday voordeel bij Quantum. Dit weekend heel veel Black Friday acties. Quantum, daar woon je beter van. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Black Friday? Wij maken er een Black Weekend van. 3 dagen lang superscherpe aanbiedingen en acties op de Woonboulevard Groningen aan de Peizerweg en het Hoendiep. Kom van vrijdag tot en met zondag woonwinkelen en profiteren. Kijk snel op woonboulevardgroningen.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS-journaal. 18 blokkeervriezen gaan in hoger beroep tegen hun vonnis. De groep blokkeerde vorig jaar de snelweg A7 om een anti-Zwarte Pieten-protest te voorkomen. In totaal stonden 34 blokkeervriezen terecht. De meeste kregen een taakstraf van 120 uur opgelegd. De 18 die in hoger beroep gaan hebben vraagtekens bij het medeplegen. Volgens hun advocaten is daarvoor een nauwe en bewuste samenwerking voor nodig en dat is niet bewezen. Onder de 18 is ook Jenny Douwes, het boegbeeld van de blokkeervriezen. Zij is veroordeeld wegens opruiing, maar werd vrijgesproken van opruiing tot geweld. Minister De Jonge vindt kindermishandeling het grootste geweldsvraagstuk van deze samenleving. Hij zegt dat in een reactie op het bericht dat de verplichte screening op kindermishandeling niet werkt. Het Landelijke Expertisecentrum Kindermishandeling meldde vanochtend aan de NOS dat er gevallen worden gemist. Van de 55.000 kinderen die door huisartsen werden gescreend, werden er maar 9 verdenkingen gemeld bij Veilig Thuis, het meldpunt voor huiselijk geweld en kindermishandeling. Later bleek dat bijna 500 kinderen uit deze groep alsnog bij Veilig Thuis in beeld kwamen. Minister De Jonge zegt dat er op 1 januari een nieuwe meldcode komt. Hij wil ook met kinderartsen in gesprek om te kijken wat er beter kan. Nabestaanden van slachtoffers van de ramp met vlucht MH17 dienen bij het Europees Hof voor de Rechten van de Mens een klacht tegen Rusland in. Ze beschuldigen Rusland van het schenden van hun grondrechten door het neerhalen van het toestel van Malaysia Airlines boven Oost-Oekraïne in juli 2014 en het frustreren van het onderzoek daarnaar. De klagers zijn nabestaanden van 70 passagiers van de MH17. Ze willen dat Rusland veroordeeld wordt en zien dat als een belangrijke vorm van erkenning. Het weer, geregeld zon en vrijwel overal droog. Morgen wordt het wisselvallig en kil. Het gaat dan bijna overal regenen. Mogelijk valt er in de loop van de middag en avond ook natte sneeuw. Met name op de Veluwe en langs de oostgrens. Er staat morgen een koude wind bij 3 tot 6 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus, nog een uur Noorderwind live met heel soort live muziek. Onder oren Zwiert en Bierster. Ja, Zwiert en Bierster in de jood. Maar we doen nog volle en volle meer. Graag Alex. Hoi, ik ben Epke Zonderland. Als dokter weet ik hoe belangrijk het is dat je gemakkelijke gezondheidsvragen kunt stellen. En als sporter wil ik zelf ook graag snel een goed antwoord. Wil jij snel en deskundig antwoord op jouw gezondheidsvraag? Stel je vraag via de app Dr. Epke. Kijk op defriesland.nl voor meer informatie of download nu Dr. Epke. Jij in de Friesland. Samen beter. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Gooi je spiderweb uit en vang al dat voordeel. Een PlayStation 4, 1 terabyte, 2 DualShock 4 controllers en Marvel Spider-Man. Slinger jezelf naar Weekamp voor deze super voordelige PlayStation 4 Black Friday bundle. Alleen van vrijdag 23 tot en met maandag 26 november. PlayStation 4, voor de players.
Kruidvat Supersized Black Friday. Dit hele weekend amazing deals. Bijvoorbeeld alle make-up 2 plus 2 gratis als je online bestelt. En gratis verzending. Super beautiful. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Dit weekend bij Expert. Spectaculaire Black Friday deals. Nu de krachtige Acer Aspire 3 laptop met Intel i5 en snelle SSD-opslag voor nog geen €500. Kom voor deze en alle andere Black Friday deals naar de winkel of kijk op expert.nl. Ja, het is koud. Ja, het regent. En ja, het waait. Daar kun je over klagen. Of je gaat gewoon aan de slag in de warme werkkleding van Welkoop. Nu, Sturvik Pilotiec. Van €54,95 voor €37,95. Winddicht en waterafstotend. Nou, dat werkt wel. Welkoop. Verstand van tuin en dier. Heeft u reumatoïde artritis? En heeft u, ondanks uw behandeling, nog steeds klachten? U krijgt meer grip op deze ziekte door samen met uw arts beslissingen te nemen. Wilt u weten wat de behandelopties zijn of hoe u aan het werk kunt blijven? Vraag de brochure aan via gripopreuma.nl. Dit is een bericht van Pfizer. Optrekken en afremmen met één pedaal, semi-autonoom rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Meer grip op reumatoïde artritis? Vraag de brochure aan via gripopreuma.nl. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvega, bij Kabega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Ja, lekker. Ja, meis. Je moet het wat aan meer. Ben ik heel lekker bij het lijst horen. Volkert, doe maar niks meer in de war. Ja, dat hij je dan. Ja, want ik zie het ze krijgt, maar nu ben ik weer opstoom. Ja, nog een keer. Welkom bij het lijst horen van Noorderwind live. Dat verwacht je dan. Dat is toe je vriend Wikke, hè? Ja, zo weer ik even wat in de war, maar die data. Maar, en nu stek ik daar, jongen, denk ik. Ja, ik begin er niet om te praten, maar goed, jongen. Hey, trouwens, kijk bij me met Pieter Wilkes hier te spelen. Ja, mooi. En toen had ik nog een anekdote hoor. Ja, dat is heel leuk. Dat versje hippe hoppe Sinterklaas, dat is mijn held. Ja, want Sinterklaas is een held, laten we eerlijk wezen. En het leuke is van de eerste keer dat ik in een productie speelde als Zwarte Piet, dat wie maar het geheim van de stoomboot en wie nooit band die zong dit versje. En wij hingen dat op CD en dan gingen we naar de repetitie staan en dan zitten we maar een ploegje mensen in die auto en dan zetten we deze CD op. En dan fleren we al razend met dit nummer hoe de A-song heen. Om een beetje in de stemming te komen. Echt rock'n'roll. Ja, dus ik moest me echt inhouden hoor. Dat is natuurlijk heel mooi zo. Ja, nou, maar je beste tent al breken. Ja, is dat zo? Ja, het is toch rock'n'roll. Shit, dan weet ik dat van de volgende keer. Hey, een jongen in Greens. Zei hij dat wat? Een jongen in Greens? Ik kom net zo vaak in Greens. Nee, hè? Nee. Soest is 4,5. Ik denk even een berichtje met de volgende band, maar dat zei hij niks. Dat lukt ik maar net. Dit is een klassieker, Volker. Zwiete Bierster wel eens van je? Nee, ik net. Nee. Jonge generatie. Het is net best. Dit heb ik herinneren. Ja, dat. Ja. Wiebe Kaspers is wel. Ja, die ken ik heel goed. Ja, wie hebben zeker. Ja, want die speelt het ook wel eens in de tieken. Ja. In het feesttent. En Wiebe, Moors Snits trouwens, hè? Frieske Top 100. Klopt ja, om hier horen. De Oortraap. Ja, zeker, maar de Grider-band. Ja, prachtig man, goed. Nou, die had Sweet en Bierster intussen. Nou man, het is maar goed dat je hem
werden ze bij elkaar binnen, van de jonge generatie. Ja, kennen ze net meer, hè? Ik kom maar in jonge jaren, dan weet ik voor het werd ook hier. Ja, joh, maar dat is net bij iedereen zo, hè? Nee, dat is, nou, ze jij dat eigenlijk, kijk, hè? Ja. Ik zeg op je Facebookpagina, leuk dat je er bent trouwens, je welkom, prachtig. Het is geen reunie, maar wat dan wel? Ja, het is, we gaan gewoon zin om even een deuntje te spelen. Ja. En verder is net hele zwieren namen dat Bidel is van de reunie, dat lijkt wel heel zwier op een maag natuurlijk. En we willen de juiste dingen maar wat zo licht mogelijk op een maag lijkt, van wat man. Gewoon even lekker spelen met Chanal en mijn muzikanten die uit die tijd bij komen en echt even lekker spelen. Is het dezelfde bezetting nog? Ja, dat is precies dezelfde bezetting nog. Ja, hoe zien we dat net dingen? Nee, prachtig man. Ja, mooi man. Goed, ja, voor mij, ik ben ermee opgegroeid. De Friesket op 100, verschillende noemers van je. Wanneer zal je weer optreden? Want je binnen je jaren, maar je zal echt nog een heel concert doen, hè? Ja, dat is 8 december. Dan speel je in de Kruiswaai in Danwaar. En het is echt al uitverkocht. Dat we al binnen 4 dagen weer dat altijd hadden, we nooit dacht. We gingen een hele plan maken van grote borden bij de Azaan en van de marketing en weet ik al. Ja, nou precies, ja. Dus dat we net nodig net. Dat hadden we zelf ook niet verwacht, maar we zijn wel blij dat het jou de burger wel moet vanzelf. Ja. Goed, ik vind het geweldig dat je in Noorden weer live gaan. Want ja, je had van die listjes en ik zeg, het is weer de beste. Ja, dat zeg maar net meer slagen. Die ben ophouden met stoppen, die komen nooit bij. Dan stem je samen op Vreten Mickey in de studio. Welk nummer begin mij? Jone Ingreens. Dat was hij al. De Jone Ingreens, prachtig, speciaal. Dames en heren, Oegeruits van Jan Roel, Hamersma, Brand, Visser, Jacob de Boer. Yo! Je was jong, door als het houden in hand bij zijn student. Ik kreeg het niet zo. Maar hoe zei het niet los en draaide die waarom naar die vent. Zwaai je lang, 40 jaren. En nu zien driezen, wie wint voor elkaar. Werd te leren. Het vak het best, wie staan en grijsam. Een jonge grijs. Ik had die was jong door als het houden in hand met zijn student. Ik knikte het niet zo. Maar u zei wie me los en draait is die waarom naar die vent. Maar ik kwam al op in kamer. Doe hier zou die een vrouw een beetje roes. Doe wie van mij een vreemd, als mij een praters. Meestal blunke nacht, je linnen werden naar ons. We kunnen het mee praten. Een tientje uit elkaar, lieke die een wies besluit. Ja. Wie aan het wak is kreun en één keer bellen. Het laatste wie een gedicht en doe wie het doet. Een jongen in grijs. Die was jong, door als het houden in hand, mijn zo'n student. Ik knikte niet aan, maar toen zei wie me loons en draaide die waarom naar die vent. Een jongen in grijs. Ik had die was jong, door als het houden in hand, mijn zo'n student. En hoe zei ze er mooi uit? Ik
is die nog steeds. En ik denk net dat dat bent. Ah, fantastisch. Dat ik die ooit nog eens in deze studio jaren zo geweldig heb. Nog live, Sweet Beste. Straks meer man, dankjewel alvast. Hang around. Straks praten we en jij heb ik nog wat vanwege City Jazz. Maar eerst even naar Frank. Frank die mailde mij, Frank van de Ploeg. Voor de band Sackback, hè? Yes. Hoe is het bij de band? Ja, het gaat hartstikke goed. Ja, vol optredens. Hij komt laatst naar je album uit. Hoe bleek je? Ja, het gaat mal. Ja. Zit je al in de studio of ben je nog in het proces van screwen? Het is bijna geleden. Hoe bleek je? Mixen en masteren en de door uit. Ja. Gaat er al een titel? Nee. Je zit nog te brainstormen hoe alles moet heten. Wordt die rauw? Wordt die productioneel? Misschien wel glad? Wat doe je hem? Wat wil je hem? Zo hard mogelijk. Ja, en zo loerd mogelijk. Vliegen week krijg naar Slayer West, het laatste concert. Dus ik zie je nog een opvolgende band eigenlijk. Ik weet er ook bij. Ja, Bist je in Zwolle West? Ja, wist. 4 dagen doof, maar geweldig. Ja, ik try hè, maar... ja, maar ik wil een beetje doof, dat scheelde. Kijk maar. Weer te gek concert trouwens, Slayer. We ben dus dwaan met een Oskierkes concert. Maar daarom wist je net. Nee. Je mag een feestje. We hebben morgen een feestje. Ja, we gaan een feestje in Lantaarn in Dokkum. Vertel. We hebben 4 bands. En ik zit wat in het ding van... Ja, Slayer en andere bands. Meesten weet net meer... Jongeren weet eigenlijk net meer wat het is. Ja, het t-shirtje van de H&M kiezen, hoor. Ja. Maar daar is het bij zijn. Ja, dan kan je zien wel een Motorhead en alles. Oh, verschrikkelijk. Ja. Ja, totdat ze de muziek hebben. Ja, dan is het shirtje nooit weer aan. Nee. Goed jongen, maar je hebt een Janne, een metal Janne. Nou, het is net, we beginnen wat met een alternatief bandje. Superleuk, gisteren. Ze zijn nog net heel lang bij gekomen, maar zeker om te komen. Daarna hebben we Lights Off. Zij spelen wat covers van System of a Down en al je hut en mooi. Dan hebben we de mensen uit Ljout. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Ganos Lal. Ik vind het prima. En dat is een doom metal band. Okay. Ze komen hier bij. Die jongens hebben de helft van het D-drive dienen. En het is superleuk. Komt zeker deel. En wij sluiten hier nog met dikke Harry. Ja, heerlijk. Het kan mij net loot en hurt genoeg. Goed jongen, in je keer, maar het vaker? Ja, het maakt natuurlijk vaker. En, maar ja, ik hoop dat het drok wordt. Het is oren wie het echt drok. Het bier weer op, dus dat is mooi. We gaan DJ erbij ook nog. Okay. Mr. Postmortem. Kijk. Dus dat wordt mooi. Hoe laat? Waar? We beginnen om jou in Dokkum in de Lantaarn. En het gaat de hele nacht droom is. Succes. Dankjewel. Daar hebben we het al even over. Mijn City Jazz, helaas, heel te kwad. Gefrustreerd natuurlijk in die zin van ja, dan heb je een leuke Janne en een leuke dag organiseert en dan kom je weer te kwad en dan ben je muzikanten bij. Op een gegeven moment is het mooi geweest dus. Wie zwier beslissing? Hebben we er lang hoe nadenken maar, vergaderen maar? Nou, feitelijk 2 jaar. Ja. Vorig jaar ook afgezegd. En het jaar ervoor ook al. En toen zeiden we, als het nou weer niet lukt, dan... mooi geweest. En voor ons is dat misschien wel jammer. Je hebt ambitie. Maar het gaat vooral om onder andere de man die daar achter die piano zit. De muzikant. Ja, een podium, ja. Ja, maar en gelukkig hebben we dan Free Jam. Die begint met allerlei activiteiten. Die is 2-3 jaar geleden gestart. Dus hopelijk brengen die het weer een keer tot een festival. Want een hele hoop mensen weten niet wat ze missen als ze het niet horen. En een beetje goede jazz, komt u maar. Ja, absoluut. Maar ja, kijk, als je dan in 2012 iemand op een podium, stormpodium hebt staan, terwijl Ruben Heijn aan het voorbereiden is, en die staat te applaudisseren naar die tijd, nou ja, dan zit het wel goed met de talenten, dacht ik. Jammer dat het stopt, het mag zo is het leven. Soms zeg ik, het is City Jazz in ieder geval. Die wil een Oskierfeest organiseren. Ik ga naar Wiebert, maar die zit kleren om nog weer een noemen te doen. Hiske Oosterwijk, fantastisch talent. Internationaal zeer vermaard inmiddels. Die hebben erbij. Het komt snel een beetje wel goed, denk ik. Dat wordt fantastisch. En als het ooit weer bij begint, hier komen en dan... Ja, absoluut. Oké, dank u wel. Goed, een van die meesten naast Mats Voshol, Jan-Ruud Oosterhaven, Sietse Bauma en Hiske is dus Wiebert Kaspers. Hij doet mij onder het Oskiersfeestje. Ja, zo is het leven, hè? Ja, het is heel spietig, maar ja. Welk nummer is dat? Een eigen nummer, dat heet My Silent Sea en er zitten ook wat jazz-invloeden in. Goed luisteren. Live in Noorderwien, Wiebert Kaspers.
just want to be alone. The more the merrier used to be my chorus line. 3 never was a crowd, now 1 and 1 makes 9. Don't you dive when the deep of my silent sea, when I desire to be free, stop looking and leave me. Oh, I just want to be alone. Just want to be alone. Don't want to sit in the same boat. I make my own waves still. Don't want to hold your head above the water when you meet your Waterloo. Don't you dive with the deep of my silent sea, when I desire to be free, stop looking and leave me be. To be free, stop looking and leave me be. Leave me be. Leave me be. Leave me Wauw, wat een muzikant. Wiebe Kaspers. Hij is een van de artiesten te Germen, Hiske Hoosterwijk en Oren. Dit komt de snijden mee in Perjo-Rijn, het Oorskiersfeest Dwaanzillen. Vanaf 3 uur. Helaas bestaat dan net meer City Jazz. Maar goed, wel een mooi muzikaal Oorskiers. Straks praten we nog even. Hij nog even noemen, Sweet en Juster. Ja, Beslijne Rutten, hè. Ik denk van, het is ticket voor een smoken hier. Live in Noorderwien. Ik wie mij beetje van
Tabe en vrouw. En wie zoen bij de film daar. Maar wie er hier is heelerwijs. Ik zei, hey meidje, ik maak die aan. Wie hier dan doe, naar het boetenveld. Het wie zakot als een steen. En daar op die achterbank van die ATVW hadden wie doet die beslijne rutten. Hij maakt de jetta voor mij beslijne rutten. Het kwam droog huis gevrij. De radio varine en die spelen zacht. Ik joh het bier Countdown Café. Wij staren gewoon wat het smoek achter in die ATVW. Beslijne ruiten. Hij maakt de jetta voor mij. Beslijne ruiten. In die ATVW. Stappen mij en mokkel de hele nacht lang, zonder dat ik me vervelen zal. Maar als ze af wat redden kind op die achterbank, maak het warm, krijgt het verschil. Een slijnde rutan. Beslijne rutten. Achter in die ATVW. Ik vreeg een wijsje.
Zwiete Bester, straks meer. Zaterdag is deals maken. Jij haalt je dochter van voetbal. Hij doet de weekendboodschappen. Jij plakt de fietsband van je zoon. Hij loopt met de hond. En met Skoda is het nu ook goed dealen. Dankzij de eindejaarsdeals. Jij rijdt voor het einde van het jaar een gloednieuwe Skoda. De dealer rekent een extra scherpe eindejaarsprijs. Zoals de Karoq, een complete SUV vanaf slechts €199 bijtelling per maand. Kijk nu voor alle eindejaarsdeals op skoda.nl. Skoda, simply clever. Black Friday bij Easy Paris XL. Daarom tot en met maandag 25% korting op echt alles. Geen uitzonderingen. Kom naar de winkel of kijk op easyparisxl.nl. Op zoek naar een heel goed gevoel deze feestdagen? Als wij van Oxfam Novib je mogen tippen, vraag eens geen nieuwe sjaal, maar liever een geitje. Of 10 kippen. Daarvan wordt niet alleen jij blij, maar ook iemand in een ontwikkelingsland. Jij blij, zij blij. Bekijk alle cadeaus op oxfamnovib.nl. Oxfam Novib. Samen verslaan wij armoede. Heeft u reumatoïde artritis? En heeft u, ondanks uw behandeling, nog steeds klachten? U krijgt meer grip op deze ziekte door samen met uw arts beslissingen te nemen. Wilt u weten wat de behandelopties zijn? Of hoe u aan het werk kunt blijven? Vraag de brochure aan via gripopreuma.nl. Dit is een bericht van Pfizer. Voor kleine of grote bedrijven is dit het moment om naar Brother Business Printers te kijken. Voordelig en betrouwbaar, met precies de print- en scanopties die voor jou belangrijk zijn. Bovendien krijg je nu tijdelijk tot €250 cashback. Kijk voor de modellen op brother.nl/cashback of ga naar coolblue.nl. Voor elke business een brother. Meer grip op reumatoïde artritis? Vraag de brochure aan via gripopreuma.nl. Jij shopt het. Jouw Black Friday voordeel bij Quantum. Dit weekend heel veel Black Friday acties. Quantum, daar woon je beter van. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azus, een Frieske Elvisman in de studio. Jawel, en Femke Weidema. Leeft in Amerika, werkt direct, maar is even weerom van theatertournee en een optreden in Noorderwien. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. Van de 34 A-zoon blokkeerders hebben Njoentje het heger beroep ontekend in de uitspraak van de rechtbank. Onder haar is ook Jenny Douwers van Drachten die de heegste werkstraf kregen had. De rest van de groep die leidt hem deel bij de uitspraak en daar had ze alle jaar haar eigen redenen voor, zei haar advocaat Jalling van der Goort. Grof zijn komt het erop del dat sommigen er kleer maar binnen of last hebben van de stress en de publiciteit. Soms spelen er persoonlijke omstandigheden, persoonlijke redenen ik om te zeggen van nou ik ben het er misschien inhoudelijk net mee eens, maar ik wil net nog eens een keer de stress en de energie stekken in een heger beroep. Dus er binnen diverse redenen kan ik zeggen. De rechtbank veroordeelde de blokkeerders van de A-zoon Vliedenier maar de Sinterklaas-intocht aan werkstraffen tussen de 80 en de 200 uren. Jenny Douwers kreeg 240 uren. Tegen beroep werd behandeld door het gerechtshof in Ljouwert. Dat is namelijk gedacht net jeder als in de jest van Takomier. Een man uit Ljouwert had 3 jaar cel gekregen omdat er belutsen wie bij een tal hemkwekerijen in Drachtensruster via Ljouwert een Frensjer. Een vrouw van de vertochte en uit Ljouwert kregen 2,5 jaar cel voor zijn oordeel in de zaak. De man zou belutsen west bij een hinnenplantage in Frensjer. Hij hier hoezen in Ljouwert en Dronriep en in het hoes in Dronriep vonden de politie door de stiet munitie, kroet en ecstasy-pillen. De verdachte is de man die het Vliedenier vast in hoes derde Delskettenwaters weer verwoenen rekken. De waardoor rekken maar houden dat de shitpartij een aanrekening biedt in het criminele circuit. Theo Joosten is de informateur van de nieuwe gemeente Noord-East-Friesland. Joosten had bestuurder West in het onderwijs en is bestuursvoorzitter van CDA Friesland. Joosten wie in het verliezen ekkel informateur in Waardhoeken. De werindelingsverkiezingen in Noord-East-Friesland ben woont door het CDA. De partij krijgt zo'n zitten in de nieuwe gemeente. De FNP is maar 5 zitten, de 12 partij derde. Joosten zult waanden met ziekje van partijen voor een coalitie. Als hij klaar is maar zijn advies begint de formatie.
Een grote skeerpost, zowel financieel als emotioneel, voor Terke Terkema, de eigenaar van Terkema Campers op de Gediek. Vannacht rekken bij een grote brand meerdere campers totaal los. Terkema denkt dat de skeer misschien wel oprennen kan rond €1 miljoen. Het wie een klap, doet er vannacht bij zijn bedrijf kwam en zeggen dat de vlammen uit die campers kwamen. Dus krijg ik nou in een soort droomleven, of nachtmerrie, ik het samen zeggen. Je wil gewoon leven, het is mijn levenswerk, ik ben er dag en nacht mee bezig. En dan in één keer zie je alles in bron staan en dan wil je net vrolijk van. Dat doet me heel vol. Het waar dan. De loft is beroen, maar de zinnekinderen nog bij komen, dus dit kwalijk wien. En het is een gratis fjouwer. Vannacht is het om het vriespunt hinnen. Morgen heb ik een beroene loft, maar kans op het Rijnwetter. Het fjouwer graden. Snijn is het droeg, maar een beetje zinnen erbij. En het wordt dan 4 graden. Kun je een cv-ketel wel vervangen door een warmtepomp? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Alsjeblieft. Een zachte commercial. Om even tot rust te komen. Te ontharden, of liever nog, te verzachten. Omarm zacht. Het leven is al hard genoeg. Aquacel, de kracht van zacht. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Een top 3 gangen menu, 50% korting bij dat leuke restaurant om de hoek. Ik reserveer meteen voor vanavond. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Deze winter bij IKEA. Dark deals. Voordeel op heel veel producten. Ja, zo deal je met het donker. Kom van 22 tot en met 26 november naar de winkel. Of koop het op IKEA.nl. Ook voor een gezellig etentje of een avondje uit, ga je naar socialdeal.nl. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe basgitaar, piano of producer gear. We support your stage. Bax Music. Nu bij Aldi, Black Friday 3-daagse. Met kortingen tot wel 70%. Profiteer van deze uitverkoop op mode, multimedia, gereedschap, huishoudelijke artikelen, woondecoratie en nog veel meer. Het aanbod kan per winkel verschillen en op is op. Dus wees er snel bij. Black Friday 3-daagse bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Nu spectaculaire kortingen. Dit Black Friday weekend op baxmusic.nl. Lekker terug met het muzikale feestje onderhoor met Klaske Verber. Daar zit je al de hele middag gezellig achter de bar. We krijgen straks een prachtig optreden. Voorspel ik die nou van Femke Weidema. Heel benieuwd. Ja. Nou, Kiri Waskau, ik zei blijf lekker hingen, maar er was ook nog wat leuke dingen erin. Ja, de laatste vrijdag van de maand hebben we al een oorlierbeurs in Dream Project Studios live artiesten. Gewoon lekker intiem. En 30 november dan komen de 3 vrouwen. Maak even heel het spieken. Chaos. En dat met de Peggy Kanters, Anne Rikst van der Woude en Jantina Oosterveld. Die kent ik wel, die had je direct wel eens west. Dus die komen dan bij ons te spelen. En Sarah Seuteman hebben we in het voorprogramma. Kijk. Nou, Freulen Seuteman, Sint-Juster. Hartstikke mooi. En 11 december dan hebben we weer een singer-songwriter sessie. Dus dan komen Efren, die had je direct wel eens bij die in Noorwegen. En die komen dan optreden en ze gaan vertellen hoe je aan hun versjes komen. En de mensen die komen, net alleen singer-songwriters bij welkom. Muzikanten, iedereen. En dan geven we dus ook in groepjes versjes krijgen. En hartstikke mooi. Over december. Leuk man, goed. Zwierde Beester, ze staan er al weer klaar voor. Wat vind ik fantastisch dat ze 3 uur binnen. 8 december, maar dat is al uitverkocht dus in Damwoord, in de Kruiswei. Daar bloedt het dan voorlopig even bij. Of hij moet weer een nieuwe plan, of Sjoggie hem wel. Nou, we hadden al wat stenen over 4 wier, maar
Op die manier dus. Nee, Lekker relaxed. Ja, we sjoggen wel eens even. Nee. In principe ben we net uit elkaar, hè? Maar we zijn eigenlijk net bij elkaar. Het zit er al, het rommelt wat. It's only for fun. Zit ik hier dan? Hou maar zo. Jongens, welk nummer gaan we doen? Femme Fatale. Femme Fatale. Sweet Up Jester. Je zag maar koeien net vinden. U zeggen niet moorden en wie herkent me kwaad. Ik zeg alleen, ze zijn mijn vrienden. En ik stapte maar in. Ik zie me kut, maar wie te laat. En wie te laat. En wie een vromme Zuid-Zuiger Zwart wie had hier, zwart wie die hurricanes ze on hier. Weer in rustig terug en ik moet zeggen, het is goed. Het weer krijgt af is een waterpier en ik stapte maar in. Ik zie bekijk, maar wie te laat. Maar wie te laat. Het weer van mijn zuiden gradus. Evil land. Dezelfde werd west en ik stapte maar in. Ik zie het verkeerd, maar het weer te laat. Het weer te laat. Het weer van mijn Zuid-Zuid. En dat van mijn Zuid-Zuid. Ja, even laat. Sweet and Jester, fantastisch. Uitverkocht dus en hoe 4 zeker weer. Ergens in Friesland. We komen straks nog bij hun weer om. Stel je even voor. Hesselkuip is van de Popkelder. Ja, Popkelder, hè? Ja, Popkelder. Ja. Niels Bremer van de Crooked. Ik ben Daniel van de Popkelder. Gerrit-Jan Tjulker ook van de Crooked. Ja, Popkelder, een presentatie. Ja, geheel in de traditie van de Popkelder doen we dat zo'n beetje ieder jaar. Ja. No Snijn in Balwerk. Een gevarieerd programma, dus we dachten met je maar even heen om wat reclame te maken, want het is erg leuk. Ja, en doe 16 hier van de band, dus? Ja, klopt. Ja, wij repeteren inderdaad in de Popkelder. En 1 keer per week. En zondag spelen we in de Bolwerk. Ja. Dus gaan we de tent daar rocken. Ja. Mooi plakje. En vrij Nijek, hè? Het is 2 jaar, denk ik nou. Ja, jij bent er bij de Iepening geweest. Het zeggen fantastisch, u destijds. Ja. Het leeft dus? Het leeft, ja. Maar er mag wel wat meer mensen bij. Oké. We hebben nog wel wat ruimte hiervoor. Ja. Dus snits mij wel wat meer rocken wat dat betreft. Ja, vind ik ook, toch? Is er een bandje cultuur daar op dit moment? In de Snake? Ja. Nou, op zich vind ik dat best wel oké in Snake. Ik bedoel, we hebben het Bolwerk. Bolwerk gaat steeds meer leven. De nieuwe planner is er. Nou ja, dat merk je echt wel. Dat er steeds meer opkomt. Ja, Bolwerk, ja, dat bestaat ook al zo lang wat dat onbelangrijk. Daar heb ik een mooie popkelder bij. Hoeveel bands zijn er gemiddeld te spelen?
ben nu om en bij de 10, 11 bands. Het varieert wel eens een beetje. Het gaat wel weer eens een stapje wel weer eens. En er komt wel weer eens een nijbandje bij. En Snijn hebben we ook een stuk van. Ja, dat staan. Dus variërend van rock, blues, punk, metal. Kan ik niet missen. Dat is wat nam maar net. Ja, we kunnen Speaker No Trouble hebben, Odd Easer. We hebben Fanny Denham hebben, I'm Captain. Bliss hebben, Metal Force. Dat varieert wat van eigen werk naar covers. En we hebben... een foodtruck komt er langs voor voor de innerlijke mest. En er is een DJ die wat rockplaatsjes draait. En in de pauzes, in het rustige gedeelte van Balwerk, is er nog een dichter. Dus van alles en nog wat. De Koek is dus een mooie popkelderband, maar is je al daar begonnen, hè? Nee, we zijn begonnen op D-Drive, zijn we gevormd, hebben we ook allemaal gestudeerd. En daar is de band eigenlijk ontstaan. En eerst repeteerden we hier in Leeuwarden, maar we wonen vooral we meest wonen in Sneek. Dus dat is gewoon makkelijker. Leuk man. Kom eens een keer langs hier. Ja, nou dat is zeker, dat is nog een puntje. Wij hadden het laatste dat wij Slag om Sneek gewonnen in zo'n wedstrijd. En een van die, als je won, wij hebben dus gewonnen. Ja. En dan zeiden ze ook, dan mag je bij Willem Waldpeak spelen. We gaan in 2019 even een dataplan. Een maken. Ja, leuk. Ja, de deal. Hoe laat? Waar precies? 3 uur, Balwerk, Snits, komende Snijn. Be there. Kelder. Dankjewel jongens. Ik moet kwart horen. Dankjewel. Succes. Snits. Jawel. Want ik ga naar Femke Weidema. Femke leeft, woont, werkt in Amerika. Nashville. Ja, absoluut. Met je eigen studio zelfs. Ja, inderdaad. Ja. Hoe lang al? Al bijna 6 jaar in Nashville, ja. Stoute schoenen aangetrokken? Of was er een andere aanleiding dat je naar Amerika ging? Ik ging eigenlijk naar school daar voor 1 jaar. Ik zou gewoon studeren. En toen daarna wilde ik verder studeren en deed ik mijn masters. En vanuit daar steeds meer dingen gebeurden. En toen uiteindelijk zat ik in Nashville. Ja, per ongeluk. Sommigen met hele grote namen. Nou, de naam valt steeds in alle artikelen, lees ik. Maar noem hem ook maar. Mary J. Blige bijvoorbeeld. Heb je mee gewerkt? Werk je daar nog mee? Daar heb ik net vorige maand mee gewerkt. Ja. En dan schrijf je songs met haar of voor haar? Ja, voor haar. Dus dan komt ze gewoon binnen, vertelt ze haar verhaal. Dan schrijf je daar een song over. En dan, ja. Bijzonder. Hard bestaan? Of heb je inmiddels een succesgraad bereikt dat je denkt, nou, ik kan wel lekker luxe leven? Nee, het is nooit luxe. Het is muziek natuurlijk. Maar het is, ik ben gelukkig. Dat is het belangrijkste, toch? Vind ik ook. En je maakt mooie muziek. Komt de theatertournee voor jou aan? Ja. Wanneer begint die? Gisteren. Oh, die is gisteren. Ik dacht, ja, waar was het begin? Zoetermeer. Oké. Ja, en dan straks nog Tilburg morgen. Volgende week Drachten. Zwolle nog. Dus ja, heel leuk. Nou, je gaat 2 nummers spelen. Welke? Ja. Stranger, dat is de eerste. En dan daarna doe ik Love Me Wrong. Dankjewel. Femke Weidema. Came from the land where we skate on ice, ride bikes, live simple lives. And I moved to the land where you change the color of your eyes, put lipstick on your feelings and pretend like you are fine while I am lonely, feeling stranger than a stranger. I pretend like I belong, but speak a language they don't know, and still I'm lonely, feeling stranger than a stranger. Home's no longer home, 'cause I have been away too long. I slept on other people's pillows, dreaming other people's dreams, and I found that that's not me, so I had to leave with an accent and a suitcase, a few tricks up my sleeve. I guess I made it work, I guess I made it, and still I'm lonely, feeling stranger than a stranger. I pretend like I belong, but speak a language they don't know, and
And here I am on a Saturday night, curled up on the couch with a glass of wine, feeling sorry for myself. That's what I do sometimes when I am stranger than a stranger. I pretend like I belong, but speak a language they don't know, and still I'm lonely, feeling stranger than a stranger. Home's no longer home, 'cause I have been away too long. I have been away too long. I have been away too long. Nou, dank u wel. Baby, won't you hurt me just a little? If it don't hurt, it's never gonna last. Trust this girl has seen its share of perfect. Perfect never made it till the end. Love is not a song that you just get to sing along. Now won't you lay me down in your deep dark waters of love? Love me wrong. Spread your secrets on the kitchen counter. Bear your sins for everyone to see. This big girl can handle all your screw-ups, as long as there is a love in the debris. Love is not a song that you just got to sing along. Now won't you lay me down in your deep dark waters of love? Love me wrong. Everybody knows love ain't like a rose, deceiving silky leaves with the sharpest spot of fall. Oh, love is not a song that you just got to sing along. Now won't you lay me down in your deep dark waters of love? Love me wrong. Wauw, fantastisch. Dank je wel. Ik wil je bij deze graag uitnodigen om volgende keer weer langs te komen. Dan gaan we ook wat langer praten, want du hast Frieske roots, hè? Ja, inderdaad. Ja, Weidema. Waar ben je opgegroeid? Drachten. Ja. Weer terug, familiebezoek of lekker bezig met de tour nou? Nou, mijn moeder is hier, dus ja, ik zit bij mijn ouders tussendoor, dus dat is heel fijn. Ja. En wanneer speel je precies Drachten? Drachten is de 29e, denk ik. Ja, 29e. En je album komt 7 december uit, hè? Ja, inderdaad. Stranger heet hij. Dus ja, heel erg bedankt. Je bent hartstikke goed. Kom terug en succes. Bedankt. Dames en heren. Ja, Femke Weidema. Oh ja, jij woont in Amerika, hè? Ja. Ze zeggen dat Elvis dood is, toch? Of niet? Dat zeggen ze wel, ja. Oh. Dames en heren.
Hij leeft en hij wint het in Friesland. De Frieske King! You know I can be found sitting home all alone. If you can come around, or at least please telephone, or don't be cruel to a heart that's sweet. Baby, if I made you mad about something I might have said, oh please let's forget the past, oh the future moves bright ahead, oh don't be cruel to a heart that's true. Why shouldn't we be apart? Really love you, baby, cross my heart. Don't stop thinking of me, don't make me feel this way. Come on over here and love me, you know what I want you to say. Oh, don't be cruel to a heart that's true. Why shouldn't we be apart? Really love you, baby, cross my heart. Let's walk up to the preacher and let us say I do. Then I know I'll have you, you know you have me too. Oh, don't be cruel to a heart that's true. I don't want no other lover, baby, it's just you I'm thinking of. I'm all that you got, yeah, yeah, yeah. Well, my hands are shaking, my knees are weak. I can't seem to stand on my 2 feet. Who do you think when you have such luck? I'm in love. I'm all that you got, yeah, yeah, yeah. Oh, please don't ask me what's on my mind. I'm a little mixed up, but I'm feeling fine. When I'm in a girl that I love best, my heart beats so scared to do that. She touched my hands with the chill I've got. Her lips are like a volcano with a top. I'm proud to say she's my buttercup. I'm in love. I'm on the sugar, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. I'm on the sugar. Volgende noem ik even alleen mooi man. She looks like an angel, walks like an angel, talks like an angel, but I got wise. You the devil in disguise, oh yes you are, devil in disguise, oh yes you are. You fooled me with your kisses, you cheated and you cheat. Heaven knows how you lied to me.
talks like an angel, but I got wise. You the devil in disguise, oh yes you are, devil in disguise. Oh, I thought that I was in heaven, but I was sure surprised. Heaven help me, I didn't see the devil in your eyes. She looks like an angel, walks like an angel, talks like an angel, but I got wise. You the devil in disguise, oh yes you are, devil in disguise. Meisken bedankt, tot nog een keer. Een hele fijne jongen. Hoi.